Welkom bij een nieuwe aflevering van Filmerts en alweer de vierde aflevering van onze podcast. Naast dat we natuurlijk ook andere afleveringen opgenomen hebben, zoals we deze week ook een Jurassic Park podcast hebben opgenomen. Die kan je zien op onze website, YouTube, Instagram, iTunes, al die kanalen waar we op zitten. Maar in deze aflevering gaan we het onder andere hebben over Once Upon a Time in Hollywood, The Matrix, T23 en heel veel andere dingen. Welkom bij een nieuwe aflevering van Filmerts. Ik ben Henk. Ik ben Sander. Ik ben Pam. En in deze aflevering gaan we eerst beginnen met de voorbeschouwing in samenwerking met Filmdomein. Shout-out. Vier films. Shout-out to Filmdomein. Shout-out to Richard. Ja. In... Ga lekker vandaag. Heb je te veel geverfd of zo? Ja, ik heb te veel geverfd. Wat is gebeurd met je? Oké. Voorbeschouwing hebben we voor september. Vier films zoals altijd. It Chapter 2, Anna, Ad Astra en 21 Bridges. En we beginnen met It Chapter 2. It's me, the losers club is officially begun. Dikke trailer, boom. 27 jaar nadat de Losers Club Pennywise heeft verslagen, keert de clown terug naar het stadje Derry om daar iedereen weer de schrik aan te jagen. Oh, de losers zijn inmiddels volwassen en zijn ieder hun eigen weg gegaan. Maar als er weer kinderen verdwijnen, vraagt Mike, de enige die in Derry is gebleven, aan de rest om naar huis te komen. Getekend door de gebeurtenissen uit het verleden, zullen ze hun grootste angsten moeten overwinnen om Pennywise voor eens en voor altijd te vernietigen. Maar de clown is dodelijker dan ooit tevoren. Oh my god. Ja, als dat niet zo was, had je niet echt een goede sequel. Nee. Maar ja, in ieder geval. De regie is van Andy Muschietti. Die we kennen van Mama. Dat was volgens mij ook nog wel een redelijk goede horrorfilm. En de eerste It. Remake dan. Met Bill Skarsgård, James McAvoy, Jessica Chastain. Je had ook nog Bill Hader ertussen zitten. En nog wat bekendere acteurs. En de release is op 5 september. En dan gaan we lekker met Henk heen. Ja. Heb je de eerste gezien of niet? Nee. Ik hou niet van dit soort films. En niet zozeer omdat ik het eng vind, maar omdat het gewoon super kut films zijn doorgaan. Ja, ik vond die eerlijk. Ik vond It 1, de It remake, ja, nog wel redelijk. Ik zat er wel zo van, ha, okay. Er zitten nog wel wat dingen in die wel interessant zijn. Ja. Terwijl die jump scares bullshit heb je na een tijdje wel gezien. Ja, maar precies. Sommige dingen zijn wel... De opener is best wel... Volgens mij is die intenser dan de originele. Hmm. Dat kindje dan... vernietigd wordt aan het begin. Ja, ik weet, het is natuurlijk een discussie die we al een keer eerder gevoerd hebben, maar dit soort horror, ja. Ik doet gewoon echt niks voor mij. Het is inderdaad jumpscares en dat soort ongein. Het klinkt wel creatiever of zo. Ja. Of wat ik ervan hoor, heb ik het idee dat het een creatievere horrorfilm is dan doorgaans. Er zat sommige andere trailer in die niet in de bios draait, volgens mij. Waarbij je dan Jessica Chastain komt dan bij een oude vrouw of zo langs. En dan voel je de hele tijd een soort van onderhuidse spanning dat er iets niet goed is. En dan zie je de hele tijd in de onscherpe delen van de film zie je iets staan of iets bewegen. En dat shit. Maar dan zonder audio cues. Dat gebeurt gewoon. Nou, dat vond ik wel heel goed. Want de hele tijd als je zo hoort, weet je wel, dan zit je echt zo. Oké, er is nu wat aan de hand. Maar nu moet je echt opvallen dat er iets niet klopt. Ja, oké, dat klinkt wel... Niet dat ik dan wel naar zo'n film zou gaan. Nee, dat klinkt wel beter. Ja, goed, ik wellicht dat ik hem dan toch nog een keertje ga checken. Maar dan moet ik eerst even deel 1 kijken. Voor de lore. Oké. Nou, verder. Je hebt wel zin in? Omdat het nu ook zo... Ja, ik heb die eerste eigenlijk niet in de bios gezien, hoor. Die heb ik gewoon... Oké. Stond hij op Netflix? Staat hij in Netflix volgens mij gezien. Want die eerste is met... Ik heb het niet gezien. Is met kinderen en nu zijn dus... Ja, dus Mike bijvoorbeeld van Stranger Things zit daarin. Ah. Dat is dus... Bill Hader speelt nu. Nu zijn ze allemaal volwassenen. Ja, precies. Ja. Volgens mij heb je ook flashbacks in deze films, toch? Dus, ja, dus je hebt dus, ja. Bill Hader en Mike zitten dus allebei in deze film. Ja. Ja. Eerlijk gezegd kan het me redelijk gestolen worden. Mogen wij eens deel 1 al spoilen? Want ik ken alleen maar het einde van deel 1. Oh, ja, ga je gang. Want er is op het laatst toch zo'n soort van... Oh, ze zijn buitenaardse wezens of iets rare scène met... Ja, je hebt een plek waar dus die shit is ontstaan, weet ik veel. Zoiets. Oh ja, want in de trailer van deel 2 zit ook echt zo'n Prometheus shot. Ja, dat is zo'n rare soort van meteorietachtig ding. En daar komen ze dus als laatste. Maar het is niet alsof ik het nog onthouden heb. Maar het gaat in hoe ze hem hebben verslagen is door niet bang te zijn. Want dan gebruikt de hele tijd hun eigen angsten tegen hen. En dan moeten ze eigenlijk doorheen. Want eigenlijk kan die niet meer dan dat. Dat is bij Harry Potter.
Ja, gewoon bij elke soort van mythisch verhaal heb je dat, toch? Harry Potter, zo'n boogie. Boogieman of zo? Oh, ja, ja. In die kast in zitten. Dan wordt hij elke keer zo'n... wordt hij je angst en dan moet je... Ridiculous. Ridiculous doen, ja. Ja. Okay. Dat is dus... Ja, maar dat is het hele thema. Oké. Okay. Ja. En dat is kinderlijke onschuldigheid en dat soort shit. En daar is een soort van... Ja, okay. Whatever. Okay. Next. Nou, volgende knaller. Anna. Can't you look at the hotel security cameras? Tapes were raised. It's like we're dealing with pros. Onder de opvallende schoonheid van Anna Poliatova, zal wel rust zijn, hè, schuilt een geheim dat haar onuitwisbare kracht en vaardigheid geeft om van de meest gevreesde geheimde agenten van de wereld te worden. Ik heb die een beetje verneukt, die zin, maar whatever, ze is in ieder geval goed in vechten. Regie, Luc Besson, die probeert nog steeds. Maar die kennen we ook van Leon en The Fifth Element. En nog een paar goede films. En nog van Valerian. Want die had niemand gezien. Hm? Ja, die laatste film. Oh, zo. Is toch zo een kaart geslopt. Valerian and the Lost City of Gold. Die. Zoiets. Volgens mij haal je er drie films door elkaar. Ja, weet ik. The City of a Thousand Planets. Ja, oh ja, The City of a Thousand Planets. Oh, ja. Ja. Lucy heeft hij ook gedaan. Ja. Met, dat stond ook in die trailer. Scarlett, ja, van de regisseur van Lucy. Ik weet niet of je daarmee moet zeggen. Eerst Leon en dan hebben we het wel. Oké, maar maakt niet. Ja. Met Sasha Luce, Helen Mirren en Luke Evans. Nou, dat Helen Mirren erin zit. Nou ja, whatever. Release 12 september. Nou ja, die Lucy. Het laat, of dat geeft wel een beetje aan van zo'n soort film gaat het worden of zo. Want... Met dan met minder. Ja, precies. Ja, het is wel een beetje in de lijn van dat soort films die elke keer weer maakt. Ja, maar ik maak gewoon eigenlijk dat. Een Europese vechtfilm. Het is gewoon La Femme Nikita, maar dan die ook heeft gemaakt. Oh. Ja. Dat is ook van hem. Dat probeert hij ook. Dat doet hij gewoon elke keer. Het is wel voor, ik vond La Femme Nikita was nog wel een goede film. Wel grappig, vermakelijk of zo. Ik zat echt zo, oh my god. Zo. Ik heb behalve The Fifth Element, ik moet heel eerlijk zeggen dat ik Leon nog nooit gezien heb, maar behalve The Fifth Element heb ik nog nooit een film van hem gezien waarvan ik dacht van, nou, dat is wel eit. Ja, het is niet Valerian. Ja, dat was echt heel slecht. Laten we eerlijk zijn. Dat was best wel zielig, was dat gewoon eigenlijk. Zo. Ja, vooral omdat het dan zijn pet project zo was. Van, ja, ik wil het zo graag maken. En, dan... en ook dat het was een van de duurste Europese films ooit gemaakt. Ja. Dus dat was echt een heel ding. Een van de weinige Europese producties met goede CG en dat soort shit. Ja. En dat het dan zo finaal door de pleeg gespoeld wordt en dat er niemand er naartoe gaat, dat is wel een beetje lullig. Het voelde ook wel alsof hij een van de weinige regisseurs is die dat soort films maakt of zo. Van die niet Hollywood films die dan nog wel in de bioscoop komen. Net zoals wat vroeger die Transporter Rakes was. Dat je dan allemaal van euro, dat je dan 6 Europese productiehuizen ziet, dat je denkt, zo, ze hebben ook geld bij elkaar geschraapt om te proberen deze film te maken. Met moeite die film. Kanaal Plus die er altijd tussen. Oké, 5000, doe maar wat. Toch, maar wij hadden ooit nog misschien hebben ze het dan nog steeds, maar wij hadden ooit een eigen zender. Maar nu, nu maken we rare vechtfilms elke keer. Ja, ik weet niet, ik vind het niet... het zou mijn soort film moeten zijn. Maar dan kijk ik liever nog Atomic Blonde. En daar ben ik ook niet zo super fan van. Weet je wel? Of dan kijk ik wel de originele La Femme Nikita. Daar zit er nog een bepaalde soort van... daar wordt zij soort van geforceerd om dat te doen. En dan zit er nog een bepaalde breekbaarheid in het personage. En hier is dat gewoon niet. En dat klopt bij mij gewoon niet. Want ze ziet eruit als een fotomodel. Als in... Heel dun en lang. Ja, paper thin. Dan denk ik echt zo, oké, dan zie je in een paar scènes dat ze iets pakt en iemand de kaart mee slaat. Ja. En dan zou ik echt zo denken van, ja, maar dan doe je toch gewoon zo en dan ligt ze op de grond. De spiegels kloppen niet, omdat zij heeft heel weinig massa. En dan is ze wel, dan beukt ze even zo'n kleerkast van een gast beukt ze om, weet je wel. Dat kan gewoon niet. En Red Sparrow doet het een beetje aan denken. Ja. Hij zei dat hij een enemy van de staat was. Take off your dress. Ja, ja, maar die voelt dan alweer wat artistieker of zo. Red Sparrow is minder. Daar zat in die van die huge ass vechtscène. Nee, dat was niet echt combat oriented. Dat was gewoon. Dit was wel meer een spy movie. Ja. Maar dit is ook Russian. Ja, goed, het is Russisch, maar dat. Russian shit. Russian shit. Some Russian shit. Fucking commies. Stop it, je commies. En straks Black Widow. Ja. Daar heb ik op zich wel best wel zin in. Op zich. Als ik een Marvel film moet kiezen, dan zou ik voor die gaan. Ken je nu waarom? Ja, Scarlett Johansson, maar ook
weet niet. Ik wil wel weten wat ze daarmee gaan doen. Alleen, ik ben wel een beetje bang voor die Hopper van Stranger Things die er nu in zit. Ja, want zit hij daar? Het is op zich wel gewoon een goede acteur. Want hij zat ook in Casino Royale en Quantum of Solace en dat soort shit, hè? Dan speelt hij een CIA-dude. Ja, maar dat was hij ook die gast die ook in Westworld zit. Ja, maar dat was hij wel een beetje raar. Was het wel een beetje zo, want had hij ook zijn Hawaii shirt aan, of niet? Was hij zo? Ja, voor een gedeelte, ja. Want ze zitten ook in een plek waar je dat ja, als toerist precies, aan maar dat je echt zo'n scène was hij dan heel erg enthousiast. Hey, check Magnum PI, jongens. Daar hebben we het zo over. Oké. Okay. Nummer 3. Ad Astra. Dat was geen auto. The ship disappeared approximately 16 years into the mission. And the commander was... He was my father, sir. Astronaut Roy McBride reist naar het uiterste randje van het zonnestelsel om zijn vermiste vader te vinden en onthult een mysterie dat de overleving van onze planeet bedreigt. OMG. Zijn reis zal geheimen ontdekken die de aard van het menselijk bestaan en onze plaats in de kosmos uitdagen. Regie van James Gray, Lost City of Z and We Own the Night. Brad Pitt, Liv Tyler en Tommy Lee Jones zitten erin en de release is 19 september. En ik heb daar best wel zin in. Het ziet er tof uit, ja. Ja. Er is een Belgische editor die erbij is geroepen om de zooi even te fixen bij deze film. Was laatst in een... Ik zag het voorbij komen via op Google nieuwsberichten. Was echt zo'n best wel groot artikel in een Belgische krant over dat die... In een Vlaamse krant over dat zo'n gast die fixt dus edits van verschillende dingen. En die werd dus aangeraden aan Brad Pitt. Van, hij heeft me wel heel erg uit de brand geholpen met bla bla. En die gisteren naar Hollywood verhuisd. Voor een tijdje, want hij is gezin dus nog steeds in België. Om dus voor plan B shit te fixen. Dus dan zegt hij, ja, nou hier achter mij op de bank zit meestal Brad Pitt. Dan gaan we het hebben over de dingen. Want bij de test audiences, want Roy McBride, die gespeeld wordt door Brad Pitt. Die speelt eigenlijk een soort van licht autistische gozer. En er werd, vond het testpubliek vond het niet makkelijk om met hem mee te leven. Dus dan probeerde hij wat mee te doen. En blijkbaar is Brad Pitt er heel erg blij mee. Want hij komt die Belgische editor komt uit een soort van experimentele film. Dus heel erg poëtische shit. Dus die gooit dat gewoon vol met symboliek en dat poëtische rotzooi. En dan blijkbaar lukt dat. Blijkbaar werkt het. Dus hopelijk wordt het ook gewoon een hele goede film. Ja. Cool. Want ik vind het principe wel goed. En ik heb wel weer zin in een goede... Goede sci-fi. Ja, goede ruimtevaart shit. Daar heb ik ook heel erg veel zin in, inderdaad. Het doet mij wel een beetje... misschien, ja, dat is niet echt ruimtevaart. Ik zat te denken aan Arrival. Ja, ik ook. Maar. Gravity. Ja, yeah, Gravity. Man. Interstellar. First Man. Ja, Interstellar. Yeah. Deze film doet me heel erg denken aan een soort van Interstellar meets Moon. Die vibe krijg ik er een beetje en van. En nou Gravity, want ik denk dat er genoeg misgaat. Ja, dat zie je ook bij Interstellar ook, toch? Ik vond voornamelijk Interstellar, omdat ze naar iemand moeten reizen die iets klopt. Heeft gedaan aan de rand van een zonnecel. Maar ik vond juist als ik een trailer kijk... Sunshine. Nee, oh ja, want je komt er denk ik achter in videologs dat Tommy Lee Jones iets heeft ontdekt en langzaam zo... Ja, je ziet hem in die trailer flat. Even zo kijken dat je denkt, dit is psycho dat Tommy Lee Jones. Dat hij heel erg depressief wordt of zegt, we moeten dit nooit ontdekken, zoiets, weet je wel. Of zoiets van, ik moet dit gaan gebruiken tegen de mensheid. Hij is gewoon het wapen tegen de mensheid, want hij heeft iets aan boord waar hij denkt, misschien is het wel beter voor het hele stelsel als gewoon alle mensen dat gaan. Ja, ik hoop niet dat het wordt, want dat vind ik zo goedkoop. Dat is altijd dat wel een beetje, hoe heet dat, Alien Covenant of zo, had je het ook zoiets? Ja, is wel vaker tegenwoordig, moet ik zeggen, de premise van films. Oh ja, het is... Dat sluit helemaal aan bij die eco-bullshit van... Ja, de mensheid is alleen maar een probleem van de aarde. Kijk Endgame. Of, eigenlijk Infinity War. Maar. Ja, zoiets. Maar iedereen die Bill Nye de Science Guy altijd toen ook... Ja, moeten we niet geboorte beperken voor het milieu? Zo van, nee, hou je bek, anti-humanistische zak. Je bent niet eens een wetenschapper, flikker toch een end op. Maar ja, okay, 21 Bridges. How you gonna do this? Close the island. The 21 bridges in and out of Manhattan. Shut them down. Als NYPD-rechercheur Simpson een operatie verknalt, krijgt hij nog één laatste kans om zijn baan te redden. Ja, moet je goed doen, Black Panther. Samen met zijn collega moet hij op Manhattan een voortvluchtige copkiller zien in te rekenen. Naarmate de nacht vordert, moeten er steeds extremere maatregelen worden genomen. Voor het eerst in de geschiedenis van New York worden alle 21 bruggen gesloten, zodat de moordenaar geen kant meer op kan. Tam-tam-tam. Brian Kirk is de regisseur. Die heeft heel veel afleveringen van series gedaan. Dat zag ik in IMDb. Ja. Oh, oké. Maar
is geproduceerd door Anthony en Russo. Daarom zit Chadwick Boseman erbij. Ja, precies. En hebben we Sienna Miller en Taylor Kitsch. Sienna Miller speelt ook een agent en Taylor Kitsch is een van de bad guys. Release 26 september. Nou, een beetje denken aan 21 Blocks met, of 12 Blocks met Bruce Willis. Nou, ik moest denken aan The Dark Knight Rises. Nou, dat vind ik echt een belediging voor The Dark Knight Rises. Ja, dan gooi je zo gewoon al die brug kapot en is het zo. Ja, man, ik vond dit deze trailer dus ook trash uit. Oh. Ja, jij niet dan? Nee, nee, het kan misschien nog wel leuk worden. Kan. Nou, ja goed, technisch gezien kan ik ook de loterij winnen, maar dat gaat ook niet gebeuren. Dus, ja, precies. Dat is pessimistisch, Sander. Ik voel het aan mijn water dat, dat dit geen goede film gaat worden. Het is echt zo'n 13 in een dozijn film, of 21 in een dozijn film. Ja, niet dan. Ik zou eigenlijk dat jullie hier zo... Ik kan hier geen argument op verzinnen dat ik kan denken, ja, het is een hele goede film, want... Nee, maar kijk, ik denk... Het is waar, ik lig dichter bij jou dan je denkt. Maar het kan nog best wel zo zijn dat het net zoals Inside Man een twist in zit. Mm. En daar hinten ze wel heel erg naar. Ja. Dat het niet zomaar copkillers zijn, maar het is iets anders. En dan wordt het steeds dieper en dieper. Ja, dat was veel meer coke of zo dan dat ze eigenlijk moesten... Dat zat in de trailer zoiets van, eigenlijk moesten ze maar zoveel kilo en het was... keer 10. Ja, precies. En dan die agenten die erbij zaten, misschien hoorde die wel bij de deal en was er iets niet is misgegaan. Dat had je dus ook bij 12 blocks, 21 blocks, ik weet niet hoeveel blokken fucking van de straat het zijn, maar dan had je dat ook, dat eigenlijk een agent tegen andere agenten een voortvluchtige moet beschermen, weet je wel, dat soort shit krijg je. Ja, precies. Misschien, ik vind bij dit, nu, ik weet het argument. Oké. Bij dit soort films is het hoeft allemaal, het leunt totaal niet zeg maar op visuele spektakel, maar juist om wat is de relatie tussen, hoe gaan ze het aanpakken? Er zijn acht cops neergeschoten, dus al die politieagenten zijn super trigger happy. En waarschijnlijk moeten ze straks een van diegenen die die cops heeft neergeschoten, moeten ze gaan lopen beschermen. Dat moet dan dus het is een beetje een mystery-achtig idee en een beetje thriller. Ja, nou, dan vind ik gewoon, vind ik wel. Dat is leuk als het goed geacteerd is en het dan... er tof uitziet. Maar Black Panther, Brad. Nee, Black Panther. Nee, ik vind Prisoners een goed voorbeeld daarvan. Ja. En dat, nou ja, dat gevoel kreeg ik totaal niet bij het zien van deze trailer. Misschien is de trailer te flashy voor wat er gaat gebeuren. Ja, misschien dat ze dat proberen, ja. Dat zou kunnen. Dat het gewoon een hele andere, zeg maar, een hele andere toon heeft in de film. Ja, ja, ja. En dat het dan beter uitpakt. Maar het zit er nu gewoon uit alsof ze proberen een soort van shitty actiespektakel aan me te verkopen. Daar ben ik gewoon niet meer, in geïnteresseerd. Ze moeten natuurlijk wel, ze hebben maar 3 uur of zo. Of ze vinden dat ze maar 3 uur hebben, want meestal zijn dan die mensen al weg. Als 3 uur doet deze film 3 uur? Nee, maar ze zeggen in de trailer van... Het is anders dan. Oh. Ja, nee, maar 3 uur, want anders zijn die mensen alweer ontvlucht. Ja, die hebben ons ontvlucht. Dus we moeten zo snel mogelijk die mensen zien te vinden. Oké, dan gaan we die bruggen kapot maken. En we sluiten water af. En we sluiten alle metro's af. Ja, het kan. Hopelijk leunt het heel zwaar op de soort van stress. Want NYPD-rechercheur Simpson heeft een operatie verknald. En dit is zijn ticket om te blijven. En er rustig zoveel druk omdat elke beslissing gesecond guest wordt en dat soort shit. Ja. Dus ik ben benieuwd wat er gebeurt. En het kan heel vet zijn, maar inderdaad, dat de regisseur eigenlijk alleen maar aflevering van series heeft gemaakt. Kan een hele goede enkele aflevering van de serie kan zijn. Kan heel goed zijn, ja, ik maar... zeggen, er zijn natuurlijk ook wel zoals... Ja, Ryan, voor series, Ryan Johnson is natuurlijk niet echt een ster voorbeeld, maar die heeft ook heel veel goede afleveringen van tv geregisseerd. Ja, denk aan Battle of the Bastards, als je dat als middeleeuws... een soort van fantasy film zou checken. Zo'n soort. Dan krijg je een soort van Kingdom of Heaven situatie. Dat zie ik nog best wel gebeuren. Die gast heeft gewoon... Welke gast? Die Brian Kirk heeft NCIS. Oef. Nou. Big oef. Maar ja. Maar welke hebben we zin in, jongens? Ja, nou, ik denk dat ik het al weet. Easy Astra. For me. Ed Astra, inderdaad. Ja. Ja, ik ook wel al. Toen ik weer de trailer keek, dacht ik wel van... Jongen. Weet niet. Jongen. Maar wel van wat er nu maar aan zit. Wat is het alternatief dan in deze lijst? Nee, ja. Dat is ook zo. Dus dan die. Ik ga zeker niet naar. Ik snap nu wel waarom de marketing zo spotty is van Ed Astra. Omdat ik niet wist dat ze er niet echt
zeker van waren of het wel een goede film zou worden. Ja, productietroubles, denk ik. Waarschijnlijk ook test audiences. Ze daarom gewoon niet heel veel marketingbudget erop te gooien, want dat is natuurlijk zonde dan. Ja. Heeft een van jullie Passengers gezien, die film? Daar hebben we toch met z'n drie gezien. Ja, ben ik met Eline, ben ik met Eline heen geweest. Volgens mij zijn we daar met z'n tweeën naartoe gegaan. Ja, dat zou kunnen. Ja. Nee, het komt ook ineens naar boven. Oké, dat was gewoon. Ja, gewoon random. Heb je erbij, oké. Ja. Oh, ja. Dat we zeiden, als het nou beter was geëdit, als in... Ja, als je begint met het einde. Of film, als je eindigt met het begin, dan zit je goed. Ja, ja, die film is qua pacing inderdaad heel zonde. Ja, en Jennifer Lawrence zit erin. Dus dan, weet je. Oké, nou dat was hem. Bedankt Filmdomein voor de vette films. Ja, gaan we even door met onze reviews. Want we hebben eigenlijk niet zo heel veel films gezien deze, valt tegen, deze maand. Ik had het idee dat we veel meer hebben gezien, maar blijkbaar niet. Nee, Once Upon a Time in Hollywood duurde gewoon zo lang. Ja, precies. In ieder geval Once Upon a Time in Hollywood geweest. Dus daar gaan we maar mee beginnen. De nieuwe Quentin Tarantino film. Ja. De negende Quentin Tarantino film. En hij heeft gezegd dat hij er 10 gaat maken. Of in ieder geval gaat regisseren. Misschien gaat hij meer schrijven. De film is met Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, Margot Robbie en Dakota Fanning. En waar gaat hij over in het kort? Het gaat over Hollywood in de jaren 60, 70. Ongeveer, dat is volgens mij midden jaren 60. Maar het loopt ook wel. Volgens mij is het eind jaren 60. Eind jaren 60, het begin midden jaren. Ja, we kunnen flashbacks naar midden jaren. We kunnen dat zo checken. Maar, maakt er inderdaad niet uit. Het gaat over een acteur en zijn stuntdubbel. Hoe zij eigenlijk erachter komen dat ze te oud worden voor het werk. En dat ook de soort van de nieuwe lichting aan mensen komt. Nieuwe acteurs, jongere acteurs. En ze moeten eigenlijk zichzelf een beetje zien te redden in die wereld. Of eigenlijk alles te pakken wat ze pakken kunnen om nog relevant te blijven. En dan heb je ook nog een zijplot. Als je natuurlijk een beetje wat weet van Hollywood geschiedenis, weet je dat de mensenmoorden ook rond die tijd plaatsvonden. En die zitten er ook bij. Maar dan op zijn Quentin Tarantino's. Ja. Dat is een beetje... Gaan we over spoilers hebben. Ja, laten we gewoon inderdaad... Full spoilers. Deze film is zo groot. Iedereen die hem wil zien, heeft hem echt al wel gezien. Jij wist niet wat... Sharon Tate en dat soort shit. Dat was wel grappig. Of, weet niet. Ik heb er nog later over gelezen. Toen dacht ik, ik zal het even helemaal vertellen. Ik wist niet, voordat ik Once Upon a Time in Hollywood ging kijken, wat de precies de Charlie Manson murders waren. En wat de Sharon, of de Tate murders, zoals ik het heb opgezocht, waren. En wat daar gebeurde. En op het laatste in de film wordt er heel erg naartoe gewerkt van, ik ga jullie nu laten zien wat de Tate murders zijn. En ik zat echt zo. Whatever. Okay. En toen gebeurde iets anders, blijkbaar. En, dan, en als je dat niet kent, dan denk je, dat is goed. Als jij het zo neerzet, dan prima. Maar ik vond het een beetje... Ik kon er wel van genieten aan de ene kant. Aan de andere kant vond ik hem ook wel een beetje langdradig. En op het laatst was niet de payoff die ik denk ik zou moeten hebben als ik... Ja, ik vond de payoff wel echt heel fijn. Omdat ik wist wat anders zou gebeuren. En toen ik dat de eerste keer las, was ik redelijk jong. Wat er toen was gebeurd. En zag ik Sharon Tate en die was zwanger. En dat zit ik zo. What the fuck is dit voor? Ja, wat psycho dingen. Ja. Dat Roman Polanski niet in een psychie. Nou, volgens mij bijna. Hij is gewoon sowieso niet goed wijs, die gast. Maar ja. Dus ik was er wel. Ik vond het einde wel heel tof. Maar dat redde niet de rest van de film. Want dat was best wel rommelig. Ik vind het wel grappig dat de meningen zijn onder ons echt heel erg verdeeld. Dat vind ik wel grappig, want ik ben juist heel positief erover. En ik hoor veel geluiden om mij heen, van ook van andere mensen die hem gewoon heel erg saai vonden. Ja, hij was niet. Ja, hij was. Er kwam makkelijk een half uur af, maar dat kwam bij bijna elke film. Maar ik zat echt van, het voelde een beetje richtingloos. Ja. Zo van, voor verhaal vertel je nou eigenlijk? Als je hem vergelijkt met een Pulp Fiction, daarin gebeuren elke keer weer, word je midden in een verhaal gegooid. Of je zit opeens met Samuel Jackson en
John Travolta. John Travolta in de auto. En dan, oh, dan hebben ze het opeens over hamburgers. Over ketchup, en dan zijn ze weer daar. En dan hebben ze opeens andere kleren aan. En dan zijn ze weer ergens anders. Dus je wordt continu een beetje van, wat gebeurt er nu? Wat gebeurt er nu? En dit was gewoon een beetje, ja, die acteur doet dingen in zijn leven. En ja, maar het is natuurlijk, het ging over, hoe heet hij ook? Ricky Dalton. Ja. Rick Dalton. Ja, uiteindelijk ging het over hem. En het feit dat hij, zeg maar, een rol kreeg waarin hij ineens heel... Waarin hij ineens in aanraking kwam met het nieuwe Hollywood, zeg maar. En, ja, maar dat vond ik niet zo heel... Maar ja, ik vond dat wel grappig. En ik vond alles wat daar omheen gebeurde, dat was volgens mij meer sideplot. Zeg maar, dat mensen, dat is wat misschien wel... Je wordt misschien door de trailer op het verkeerde been gezet. Want ik dacht ook dat die film over de mensenmurders zou gaan. Maar uiteindelijk is dat maar een heel klein deel geweest van het verhaal. Ja, ja. En ik snap wel... Het is een beetje als je dat verwacht of als je dat wil, dan is het misschien saai. Ja, maar dat had ik niet echt. Want ik dacht, ja, dat wordt er gewoon bijgehaald. Want dat is gewoon iets wat is gebeurd. Ja. Maar ik vond het heel erg van, oké, je volgt dan die Rick Dalton. En ik vond de personages waren gewoon leuk. Dat was gewoon goede shit. Ja. Want ze waren echt gewoon, ik vond ze echt gewoon allebei cool. En, maar het probleem is, dan heb je dus de jaren 60. En dan, ik vond het al meteen, zat er iets niet goed. Toen ze begonnen met, in dat zwart-wit 4x3. Toen Rick Dalton nog in die oude serie speelde. Weet je wel, die cowboy serie. Ja, ja, ja. En dan gingen ze op zo'n oude stijl wat interview doen. Mm-hmm. Weet je wel. Maar dat klopt. Je zag gewoon, dat was veel te modern voor... Ja. Het zag er gewoon uit als iemand die moderne shit, oude shit na gaat maken. Maar ik dacht, Quentin Tarantino zal daar toch wel... Die heeft daar toch een bewuste keuze in gemaakt om dat niet te doen. Of juist wel te doen. Ja. Dat was raar. En dan heb je ook nog dat stuk met Timothy Olyphant en Rick en Leonardo DiCaprio. Dat ze dus eigenlijk die hele aflevering van één serie gaan spelen. En dan heb je ook echt zo'n dolly shot die je nooit in die oude serie ziet. Nee, zo'n hele coole... Het is veel te mooi gedaan. Dus ik zat echt van, ja, maar wat probeer je nou te doen? Ja. Zo, waar gaan we nou heen? Probeer een western cooler te maken dan die... Ja, ik weet het ook niet. Het zag het, de oude shit zag er te mooi uit voor hoe het zou zijn geweest. En ik dacht dat het juist... Ik vond dan dat je daar meer charme mee kan maken als je het echt gewoon... Want ik zie Quentin Tarantino echt wat doen. Zo van, oh ja, waar filmden ze vroeger mee? Blablabla, camera's, whatever. Die trekt hij zo even uit een of andere warehouse en dan filmt hij daarmee. Want die moeite neemt hij echt wel. Dus ik vond het een beetje zo van, hij wankelde een beetje meer om de verkeerde redenen voor een Quentin Tarantino film. Ik vond het was nog steeds een vette film, maar ik vind het niet een van de beste Quentin Tarantino films. Nou, ik ben het wel met je eens. Het is niet Tarantino's best work of zo. Maar ik vind, ik weet niet. Ik heb niet het gevoel gehad dat het beeld wat hij overbracht, dat niet overeenkwam met de periode van de film. Maar dat is denk ik ook gewoon een smaakding. Nee, maar het is echt technisch gewoon, klopt het niet? Ja, maar als je een film over de jaren 60 maakt, dan hoef je toch niet per se met jaren 60... In de film wordt er ook gedaan alsof het gefilmd is, hoe het ze in de jaren 60 hadden gefilmd. Precies. En dat klopte voor geen ene meter. En ik zat dus, oké, maar waarom doe je dat zo? Daarom voelde het voor mij off. Hmm. Ja, maar als je dat gaat doen, dan krijg je van die grainy shit. Ja. Ja. Dat vindt hij meestal, vindt hij dat vet, toch? Ik snap dat ze het niet doen, laat ik het zo zeggen. Ja, ik snap juist niet waarom die dat niet heeft gedaan. Ja, nee, dat snap ik al. Ik vond bij die hele Tate Murders en dat het dan anders liep. Nee, dat was wel zo bizar dat het hilarisch werd. Ja, hij gebruikt geweld echt gewoon als een soort van wapen voor humor. Ja. Het is 38 keer... Over de top. Bloed. Nou, dat deed me wel heel erg denken aan Inglourious Basterds. En het ook weer een beetje dat... Bijna een soort van revenge porn. Wat hij daarin ook een beetje heeft. Zo van, oh ja, als ik nu Hitler afmaak, dat wordt vast heel leuk gevonden. En nu is het een beetje zo van, nou, als ik dan die gasten afmaak die Sharon Tate zo hebben kapot gemaakt, dan... is dat ook vet. Bij mij werkt dat wel. Ja. Ik vond bij Inglourious Basterds is het anders, want... Hitler zou gewoon keihard verslagen. Dus, en die heeft zelfmoord gepleegd. Dus weet je, dat is een minder. Maar bij die mensen, kut hippies, vond ik dat wel fijn. Dat is allemaal, kijk, hier is de realiteit. Zo, pak verkeerde huis. En trouwens, ik zat nog Mindhunter te kijken in aflevering 5 van
Seizoen 2, ja. Ik zit er 4 of 5 volgens mij. Zit dus ook Charlie Manson en Tex Watson. Dat hij eigenlijk vindt dat het de Watson murders moeten zijn. Dat het zijn idee was. Ja, want eigenlijk heeft Charles Manson nooit opgepakt voor moord. Nee, die heeft alleen maar een soort van suggestie. Ja, hij heeft een beetje zijn gegeven. Daarom, hij is nooit echt gepakt voor moord. Hij heeft alleen maar een soort van gebrainwashed, heel veel drugs gegeven. En ja, het is gewoon van die cult shit. Dus hij kan wel aanzetten tot geweld. En daarvoor zit hij er volgens mij in. Omdat hij ook gewoon een gevaar is voor de maatschappij. Maar voor de rest... Ja. Hij heeft tegenwoordig toch ook zo'n hakenkruis op zijn voorhoofd. Dus en ik weet niet of dat echt de hakenkruis is. Of dat zogenaamde wiel van vrede. Weet je wel, dat is het bullshit. Want ik denk wel dat de nazi hakenkruis is. Want hij was de hele tijd voor een rassenoorlog. Dus laat maar zitten. Ja, want een hakenkruis, maar dan met de punten naar de andere kant op. Dat is een symbool voor vrede of zo. Een symbool van whatever. Of boeddhistisch symbool volgens mij. Maar in ieder geval, hij was redelijk racistisch op dat gebied. Dus ik snap dat de hakenkruis is denk ik wel gewoon een hakenkruis. Maar dat was ook wel weer grappig. Als ik deze aflevering voor... deze film had gekeken, was het veel interessanter geweest voor bad mij. Timing van Netflix. Bad timing. Je had gewoon Aquarius moeten kijken, dan had je het ook gewoon gehad. Aquarius. Maar, ja, ik vond het ook echt wel trage stukken. Ook dat stuk dat Brad Pitt dan naar... Ik snapte het ook helemaal niet. Brad Pitt ging naar de huis toe en dan gingen die gasten opzoeken en ik snapte de spanning wel een beetje zo van, ja, zou die nou doodwezen of niet? Of dat was een beetje mijn spanning. Dat vond ik op zich wel grappig, maar volgens mij duurde het net te lang. Het duurde zo. En toen was hij eigenlijk niet dood. En dan, ik ben je gewoon even aan het opzoeken. What the fuck? Waarom kijk ik dit, Quentin? Ik vond het stuk met Bruce Lee wel grappig. Ook al klopt het totaal niet met Bruce Lee. Er zijn sommige mensen best wel chagrijnig over. Maar ik vond het juist wel tof. Want dat is... Heel veel mensen denken dat het een soort van gedroom is van hem. Maar dat is eigenlijk niet zo, want het gaat over in het verleden. Daarom heeft hij zo'n slechte naam en daarom wil Kurt Russell nooit meer aan hem werken. Omdat hij dus die shit heeft gepoeld. Het is ook een hele gedeelte. Leonardo DiCaprio. Zijn er mensen die dachten dat het een droom was? Ja, want, want als je weer terugkomt, dan staat hij nog steeds op dat dak om volgens mij die antenne te fixen. Ah. Ja, klopt. Maar het is gewoon, volgens mij denkt hij gewoon terug aan... De laatste keer dat hij met Kurt Russell heeft samengewerkt. Want je ziet dan ook Leonardo DiCaprio ook gewoon in een totaal andere kleding voor een serie of voor een film zich aankleden. Zo, vraag hem nou gewoon. Het is helemaal goed. En dat gesprek daarvoor, als Brad Pitt op dat golfkarretje zit te praten met Kurt Russell, is dat eigenlijk al gebeurd. Ja. Daarom heeft hij zo'n slechte naam, dat soort shit. Maar ik vond het wel grappig dat hij echt gewoon zo'n kleine... Zo'n lekker extra aanzetten dat Bruce Lee zo'n wijsneus was. En een beetje een asshole. Maar dat klopt eigenlijk volgens mij helemaal niet. Maar ik vond het juist wel grappig. En dat dan die vrouw van hem. Vooral van Kurt Russell. Echt zo van haar auto natuurlijk. Een dikke deuk in zit. Ja. Die Bruce Lee erin heeft gegooid. Ja. Ja, maar zij zit ook in Hateful Eight. Want zij speelt die ene vrouw die als eerste wordt neergeschoten. Zij is die actrice van Death Proof ook, als het goed is. Zij is die stunt double uit Kill Bill die is gaan acteren. Ja. Zij. Ja. Dat is best ik weet niet meer hoe ze heet, een Australische actrice. Ja, Julian nog wat volgens mij, ik weet niet meer. Maar dat was wel grappig, want dan zit ze echt zo, what the fuck is going on? Ja, ik denk dat van alle personages dat Bruce Lee wel het meeste een karikatuur was, inderdaad. Ja. Want er zaten best wel over de top... Ik vond Damian Lewis als fucking Steve McQueen vond ik echt geniaal. Ik vond het echt super vet gedaan. Een heel klein stukje hier. Ja, maar ik vond het echt super vet gedaan. Ik zei van, what the fuck? Ja, dit is eigenlijk best wel een hoofd als Steve McQueen had. Ja, ik vind het wel tof dat hij... Zeker omdat het ook een film over Hollywood is... dat hij het voor elkaar heeft gekregen om zoveel hele grote namen... voor relatief kleine rolletjes die eigenlijk in het verhaal niet zo heel veel te betekenen hebben. Bijrollen. Ja. Dat is echt superleuk. Ja, het is wel grappig als je het herkent. Ik denk dat het hele de helft van de film is dat gewoon zo'n... Oh ja, dat is die gast. Ja, dat was wel tof. Dus ja, niet zijn beste, maar ook niet. Ik vind Kill Bill 2 nog steeds kutter. Ja, daar hebben we het straks wel over. Ik heb Kill Bill op mijn lijstje staan van dingen die ik gezien heb. Ja. Kunnen we het wel even over hebben. Oké. Gaan we door met de andere film die we in de bioscoop hebben gekeken. En dat was... The Matrix. The Matrix is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. De, 20 jaar later. Re-release. In 4K, wat je soms wel kan zien. Dikke grain, joh. Ja. Jezus. Ja. Mijn god. Heel flink. Maar wel...
vond het wel passend. Nou, wel sfeervol op zich. Ja, ik vond het niet erg, maar je merkte wel van, oh ja, wacht eens. Ja, dat wel. De film is geregisseerd door de toen nog Wachowski Brothers. Die zijn nu allebei... De Wachowski Sisters geworden. Opgebouwd, ja. Nou, zijn gesleuteld. Film ook geschreven door Wachowski's. En is met Keanu Reeves, Lawrence Fishburne en Carrie Ann Moss. Yep. It holds up. 20 jaar later, zeker. Ja, ik vond het echt vet. Ik ben echt blij dat we daar zijn gegaan. Ja, dat was echt leuk. Dit wil ik echt vaker doen. Want ik merk dat dit zo'n veel betere manier is om dit soort films nog even te kijken. In plaats van al zo achter de tv zitten. Ja. Ja, ik kan de Matrix nog even aanzetten. Ja, dat is helemaal mee eens. Ik dat heb je veel meer, ja. Als ik iets wil zien, dan ga ik ook echt kijken. Ja. Ik kan niet wat anders doen. Dan heb ik bij één ding wat ik heb gezien deze maand wel. Stranger Things 3. Maar dan ga ik niet wat anders doen. Dan skip ik gewoon een stuk en kijk ik of ik misschien wat heb gemist. Dat is precies. Nou ja, ik heb voornamelijk... merk ik dat ik mezelf dan niet de tijd gun of zo. Om zo van, oh ja, ik ga nu wel even 2 uur die film kijken die ik eigenlijk al 10 keer heb gezien. En nu is het echt zo toch van, oh, je gaat naar de bios. Ja, je moet nu wel. Ja, je zit gewoon daar vast. En dat vind ik wel lekker. Ik kwam ook allemaal mensen tegen. De film was aan het begin trager dan dat ik me herinner. Maar hij was alsnog korter dan dat ik me herinner in het hele geheel. Ja, maar hij was al redelijk snel. Je was al redelijk snel erheen. Maar we zitten nu alweer hier. Dat is alweer bijna het einde. Ja. Maar hij duurt volgens mij echt wel 2,5 uur of zo hebben in de zaal gezeten. Dus hij duurde echt niet kort of zo. Ja, ik ben speciaal met de auto gekomen, want anders zou ik nooit de bus hebben gehaald. Maar hij heeft echt wel goede pacing inderdaad. Ja, het voelt echt gewoon lekker. Het ziet er nog steeds echt wel goed uit. Bij sommige dingen zie je het, maar ja, dat zie je bij Lord of the Rings ook. Dat zie je bij Jurassic Park ook. Tuurlijk. Maar ik vind dat ze echt vrij veel practical dingen hebben gedaan. Ja, ze hebben heel veel choreografie van de vechtscène tussen Morpheus en Keanu Reeves. En Morpheus en Neo is nog steeds geniaal. Wel met draadjes en zo, maar... Ja, dat hebben ze echt nog steeds... Ik heb nog zo'n oude DVD van de making-of van de Matrix en zo. Dus dat ze dat echt gewoon hebben geoefend. En Keanu Reeves had toen, en volgens mij was toen verongelukt met de motor. Dus hij had een nekoperatie gehad. Dus daarom trapt hij bijna niet in de scène. Want hij zou eigenlijk veel meer trappen. Maar elke keer als hij een bepaalde trap maakte, schoot dat dus keihard in zijn nek. Dus had hij een keer bij het oefenen, was hij zo aan het oefenen. En dan echt zo, gaf hij een trap. En zo, fuck. Als je Keanu Reeves, als die fuck zegt, dan doet het wel echt pijn, denk ik. Ja, precies. Maar alle wirework hebben zij ook gewoon zelf gedaan. Dat is echt best wel. Ik vond nog steeds, op het einde, ik vond het nog steeds spannend. Dat vind ik dan gewoon een goede film. Maar ik moet eerlijk zeggen, de laatste keer dat ik deze film gezien heb, was echt al lang geleden. Dus ik wist ook niet meer precies van hoe loopt het exact af en wanneer is het ook weer afgelopen. En dit shot, was dat nou uit deze film of is dat een van de volgende twee films? Ik ken dus echt shot for shot. Ja? Ik had gewoon mijn ogen dicht kunnen doen, dan had ik gewoon zo. Nou, een paar dingen aan het begin, ben ik vergeten hoe lang die duren. Dus dan de introductie van de personages en zo. En dat ze tasty weed, dat soort shit, dat herinner ik me nog wel goed. Maar dat ze ook natuurlijk zijn spieren nog nooit gebruikt zijn. Dat ze dat moeten doen. Volgens mij de laatste keer dat ik het zag, snapte ik niet waarom ze om van die acupunctuur shit erin doen. Maar dan gaat stroom erheen, zodat de spieren gaan bewegen. Je één keer even zo... Ja, precies. Ja, dat ze dat dus dan de hele tijd doen. Dat was ik vergeten. Voor de rest, een paar dingen, commentaar wat ik... Het enige commentaar wat ik heb is wat ik eigenlijk ook sinds de laatste keer dat ik hem keek had. Was dat vliegen in de eindscène, vind ik net een stap te ver. En dat hij zo in Agent Smith springt, vind ik ook net dat is net te ver. Ja. Zo, ik weet niet. Snap. Ja, het is natuurlijk een shit. Maar het voelde allemaal... Het hangt allemaal net onder het magie gedeelte. Ja, fantasy shit achter. Ja, hij had bijna beter dit kunnen doen en dat Agent Smith dan uit elkaar zou knallen dan dat hij erin sprong. Ja, precies. Dat hij de kogel zo terug doet en dat hij juist met die... Hij doet dat zo'n move waardoor de hele shit warpt. Dat ziet er nog steeds best wel cool uit. Ja. Ook is dat volgens mij een redelijk simpel effect. Maar eigenlijk had hij dat moeten doen. Dat gewoon dat Agent Smith te dichtbij staat en dus ook gewoon een soort van vervormd en dus uit elkaar klapt. Zoiets ik vond het allemaal net te te lang. Was ik snap wel wat je bedoelt. Dat gaat wel een beetje zeg maar over je suspension of disbelief heen. Ja, het gaat net zo van... Maar je zit wel helemaal in die flow, waardoor je wel een beetje van... er gebeurt iets. Het is wel natuurlijk... iedere keer op een gegeven moment heeft Neo ontdekt zeg maar zijn krachten. En dan gaat het natuurlijk wel een beetje in een stijgende lijn. Ja, precies. Dus op zich snap ik wel dat ze dat ze er nog een keer overheen willen. Maar ik denk inderdaad wel dat er wat voor te zeggen is dat ze misschien net even een tikje te ver zijn gegaan. Ja, en toen wilden ze nog twee films maken om er overheen te komen. Ja.
Ik vond voornamelijk... laat dat zien in Matrix Code. Dan zou het nog... Ja, ja, nee, precies. Kan ook. Ja. Maar ja. Ik vond de grading... Zeker omdat het dan een soort van re-release was, dacht ik van... Oh, dat is niet even nog... Want bepaalde shots waren dan weer veel blauwer dan groen. En dat wisselde echt af per camera. Omdat je gewoon zag van, oh, dit was een slow motion camera en dit niet. Dus deze was blauwer en een beetje overbelicht. En deze niet. Nou, snap ik dat je die overbelichting misschien niet terug kan krijgen. Maar in ieder geval de... Ja, soort van kleur. Zet de filter wat aan. Ja. Wat dikker erop. Ja, dat is ook wel... Dat vond ik wel jammer dat dat er dan nog steeds in zat. Terwijl ik dacht maar, van, misschien hadden ze dat wel kunnen fixen. Ik weet niet precies... Want het was pas aan het eind, meer later in de film, dat het minder groen werd, toch? Ja, daar zitten al die slow sequences in de Matrix. Dus misschien kan je zeggen, oké, als Neo begint, zit hij echt in de Matrix. Dus dan is alles groen. Mm-hmm. En hij is, als hij er eenmaal uit is en hij gaat weer terug, is het minder groen. Want hij weet dat het fake is. Ja, maar dat was echt boom. Per... Nee, boom Henk. Boom. Kan het tegendeel niet bewijzen. Dat is voornamelijk niet consequent. Als je dat als uitleg neemt, is het helemaal goed. Okay. Ja, het is wel grappig ook dat je het zegt. Want ik heb de Blu-ray met zeg maar deel 1, 2 en 3. En ik zat vanmiddag toevallig nog even die hoesjes te bekijken. En de kleur van de hoes van deel 1 is dus ook echt blauw. Mm, ja. En van 2 en 3, tenminste voor mij... Ja, dat is echt blauw, ja. Ja, in mijn herinnering is groen de kleur van de Matrix. En deel 2 en 3 zijn dus ook groen, maar deel 1 is blauw. Ja, waarom, weet ik niet, maar... Ja, precies. Ja. Ik vond het wel tof, want ik snapte nooit toen... Even het laatste stuk nog over de Matrix. Dat de Oracle zegt van, ja, je bent niet de ware... En dan zat ik altijd zo van, oké, maar dat is het enige dan wat ze zegt wat niet uitkomt. Dus valt dan niet de hele prophecy gedoe uit elkaar. Maar nee, dan dacht ik van in mijn hoofd van, misschien vertelt ze niet dat hij de ware is. Omdat hij er dan na gaat acteren. Dus dan gaat hij sneller dood. Want ze zegt ook aan het begin van, maak je niet druk om die vaas. Ja. En dan stoot hij hem om en dan gaat hij dus kapot. En dus dan gebeurt er wat er. Dan gebeurt juist niet wat je wil dat gebeuren, omdat zij hem waarschuwt. Ja. Ja, ik zat echt zo... Ik had nu pas door van, oh ja, dat zit... Ja, tuurlijk, ja. Zo werkt dat. Zo kan dat. Ja, als ze... Zo, omdat ze het nu zegt dat hij het niet is... Ja, laat hij dat varen en dan doet hij wat hij echt zelf wil... en niet wat mensen van hem verwachten. Dus dat is wel, ja. Wat vonden jullie van Reloaded en Revolutions? Ja, ik zat toevallig... had ik het met Pim er nog even over en ik... Ik wil die op zich wel weer een keer kijken. Want net als deel 1 heb ik die dus echt... misschien 10 jaar geleden of zo... dat ik die heb gezien. Dus ik kan het me... Ik weet dat ze minder goed waren... en dat ik ze ook minder tof vond. Maar ik kan me niet meer zo goed voor de geest halen... wat er eigenlijk gebeurde in die films. Ik weet dat ze op een gegeven moment... tegen de machines gaan vechten. Volgens mij is dat deel 3. Ja, dat is de laatste. Ja. Maar ik ben op zich wel... ik heb nu dus deel 1 weer gezien... het smaakt op zich wel naar meer. Ik wil eventjes... Er zijn een paar dingen in Reloaded die wel goed zijn. Zoals die heb jij zelfs in je beste vechtscènes. Favorieten. Die chateau fight scene. Oh ja, klopt. Ja, ja, die was wel vet. Daar zitten... Ja, Reloaded heeft wel toffe dingen. Ja, ik weet niet waarom Revolution zo... Als je de Revolution zat soms ook echt van die half semi, half bakken shit in. Dat doen ze natuurlijk ook weer 3 stappen te ver. Christendom en ja, het is gewoon heel simpel. Neo is gewoon Jezus Christus, klaar. Dat is het hele ding. Ja, maar dat het dan al 6 keer is gebeurd, bla bla. Ja, ja. Maar dat snap ik ook op zich wel. Want dan mix je gewoon Jezus Christus shit met, hoe heet dat nou? Wederopstanding. Nee, niet wederopstanding, maar... Reïncarnatie. Reïncarnatie. Ja, en dat doe je dan via, in principe zijn dat hardware updates, dat soort shit. Ja. Dat snap ik allemaal wel, maar het is allemaal zo. Ja, dan kwam hij toch bij die architect die dan al 7 matrixes of zo had gemaakt. Ja, precies. Ja. Heeft, ja, dat daagt wel weer. Ja. Komt allemaal weer naar boven. En uiteindelijk moest hij dan de hele Matrix bevechten als in gepersonificeerd door Agent Smith of zo. Dat was dan niet meer Agent Smith, maar dan... Agent Smith was los van de Matrix. Dus hij is meer... Agent Smith is eigenlijk meer een virus. Ja. Die gewoon een beetje ronddwaalt en overal... En daar ging hij dan in die straat mee vechten. Ja, in die grote. Maar die dan krater. Heb je ook weer... Want dan krijg je helemaal die superhero shit. Dat ze allemaal vliegen. Zo... Dat is allemaal van die anime, Dragon Ball Z-stuff. Maar je hebt dan ook van... Neo is dan hier in de uitzondering. Omdat hij dan volgens mij kiest... Hij kiest altijd... de architect zegt, je kiest altijd eigenlijk voor... de linkerdeur. En hij loopt ook door de linkerdeur. Want hij moet dan kiezen tussen of de mensheid of zijn liefde, weet je wel. Dat was volgens mij de keuze. En dan is hij zo fucking ultra super snel dat hij het allebei kan redden.
Want hij gaat dan naar machines toe. Oh, hij redt dan Carrie en Moss. En dan zegt hij, ja, maar je bent nu gedoemd of whatever. Nee, en dan gaat hij naar de machines en offert hij zichzelf op. En volgens mij is dat anders dan alle andere shit. En aan het einde wordt dat weer niet gedaan. Omdat ze dan zeggen, ja, maar dit is ook maar tijdelijk. Ja, oké, okay, whatever. Einde. Dus ik ben benieuwd wat ze met 4 gaan doen. Nou, precies. Ja. Want Matrix 4 is aangekondigd. Ja. Oh, groot nieuws. 2022 geregisseerd door Lana Wachowski. Alleen Lana. Ja, niet de sisters. Welke van de dudes is dat? Dat is degene die ook Sense8 heeft gedaan. Oh, dat hebben ze ook niet samen gedaan? Nee, dat was ook alleen haar Lana. Oké. Okay. Is die andere gast uit de biz of zo? Ja, dat weet ik eigenlijk. Of is die gewoon, is die dood soms? Zou dat kunnen? Nee. Ja, nou, check fact. Fact-checking. Fact-checking. Is geschreven door Alexander Heyman, David Mitchell en Lana Wachowski. David Mitchell van Mitchell & Webb, look. Vast niet. Dat zou cool zijn. Waar denk je dat de Matrix 4 over gaat? Ja, Reeves en Carrie-Anne Moss. Die zijn allebei weer, ja. Ik heb echt geen flauw idee, eerlijk gezegd. Carrie-Anne Moss gaat dood in 3. En Keanu Reeves ook. Ja. Dus dan begint de cyclus gewoon weer overnieuw. Oh, dat zou misschien wel kunnen, ja. Oh, ik dacht, je impliceerde alsof je iets meer wist. Dan. Oh nee, ik weet niks. Oh, okay. Dit is het. Okay. Nee, dus ik weet het ook niet. Okay. Als ik controle zou hebben over de Matrix 4, zou ik hem nooit hebben gemaakt. Precies. Dat cancel this shit. Als het niet anders kan, zou ik denken van oké, ze rebooten de Matrix. Dus de hele shit begint overnieuw. Maar een probleem in het programma zorgt ervoor dat Neo voor een gedeelte weet wat er in zijn vorige leven is gebeurd, om het zo te zeggen. En dan moet hij. En dan probeert hij zijn best om zich eruit te vechten. Dan zoekt hij eerst Trinity op. Die kent hem dan niet. Ja, maar die heeft wel een soort van herinneringen van er is meer in deze wereld. Dus die ligt dichter bij de uitgang van de Matrix. Dus hij haar overtuigen in plaats van andersom. Ja, Follow the right rabbit. Neo weet. Oké, er is een uitgang. Er is iets meer aan de hand. Carrie-Anne Moss heeft ook een gedeelte van die puzzel. Want die ligt dichter bij het breken van de regels van de Matrix. En samen proberen ze dan uit te zoeken. Dan begin je eigenlijk waar Morpheus het over heeft bij het begin. Zegt, oké, de eerste persoon die ons eruit heeft gered. Oh ja. Daar wordt verder niks over verteld. En dat was dan de eerste dude die dus de regels brak van de Matrix. Ja. Dus hij was de dus eerste. Dus hij is dan die. Hij is dan eerste eigenlijk de eerste. Ja, de eerste one die toen ervoor heeft gezorgd dat de rest wakker werd. En nu begint dat weer helemaal overnieuw. En dan begin je bij Neo, want dat is ook one. Bla bla bla. Ja, of ze doen een soort Inception shit. En gewoon de hele shit waar ze in zaten met de machines en zo. Dat was ook. Dat is gewoon double Matrix. Dat zit nog een niveau boven. Ja, double simulation, bro. Yeah. Het is simulation. Within a simulation. Dat kan ook wel zijn. Redundancies bouwen. Ja. Dat misschien. Ja, ik heb geen idee. Dat de mortar. Ja, sturen hem in en dan. Okay. Klinkt wel allemaal heel. Ja, ze zijn waarschijnlijk nog aan het schrijven. Dus misschien. Zij kijken natuurlijk veel meer. Ze gaan dat nu gewoon doen. Ze zijn ook ongebouwd naar Nederlanders. Ja. Het enige wat ik van andere mensen had gehoord was. Ja, misschien doen ze wel een prequel. Maar dat kan natuurlijk niet. Want dan is Neo nog niet zo cool. Dus nee. Ja, daar heb je nog steeds niks aan. Maar natuurlijk wel. Dan doe je het gewoon vorige editie Matrix. Want het is toch de hele tijd een cycle. Dus je kan gewoon een random ass cycle. Oh, nu doen we een. Ik denk dat ze gewoon. Als ze voor een rebirth gaan, om het zo maar te zeggen. Of een restart. Dan doe je dat natuurlijk in de toekomst. Want moderne wereld. Je gaat niet naar de jaren 80, 70, 60. Wordt een beetje saai, denk ik. Want je wilt nu nieuwe technologie. Eigenlijk integreren in de simulatie van de Matrix. Omdat we allemaal dubbel vastzitten in de simulatie. Onze telefoons en dus de Matrix eromheen. Dat soort shit. Ja, maar de eerste Matrix was ook gewoon Perfect World of zo, toch? Dat het allemaal fout ging. Ja, daar ging het fout. Dus daar zouden ze ook nog iets mee kunnen doen. Ik weet het niet. Dat vind ik op zich wel een goeie. Want dat is best wel een psychologisch kloppend ding. Dat je wij zijn niet geëvolueerd dat alles makkelijk is. We zijn geëvolueerd omdat we het hardste werken en niet opgeven en eigenwijs zijn en vaker slechte dingen onthouden dan goede dingen. Weet je wel, dat soort shit. We zijn altijd zo prooidier en roofdier tegelijkertijd. Dus dat vond ik wel interessant, want dat was ik ook helemaal vergeten. Dat er zo, we proberen het eerst met perfecte shit, maar niemand geloofde dat. Ja. Dus misschien zoiets. Okay. Goed, ik heb het wel opgezocht en die andere gast die leeft gewoon nog, maar die doet gewoon niet zoveel meer. Ik heb misschien nog één. Wat het einde wordt van de vierde Matrix is dat je Neo en Trinity
Ze gaan nu niet het Jezus verhaal doen, ze gaan het Genesis verhaal doen. Dat is Adam en Eve. Dun dun dun. Ja, dus dat, misschien zit er een Adam en Eve shell in. Naakt ook dan. Dat is wel echt Lana's MO. Ja. Nou, als je Sense8 hebt gekeken, dan... Ja? Dat is toch elke Netflix. Maar ik hoef echt de slang van Keanu niet te zien, hoor. Die past niet eens op beeld, jongen. Ja? Big player. Oké. Nee, maar daar hebben ze geen geslachtsorganen. Als ze in de Matrix zitten misschien. Oh, net zoals bij die rare aflevering van... Black Mirror. Die Star Trek aflevering. Ja, heb ik niet gezien. Oh, ja, ja. Ja, dat gewoon poppen zijn eigenlijk. Ja. Of Dogma. De Elde Engelen hebben geen geslachtsorganen. Niet gezien. Oké. Okay. Okay. Gaan we nu naar alle prijsvragen die we op het moment hebben lopen. We moeten even zoveel prijsvragen dat we het even allemaal op een rijtje moeten hebben. Oké. Oké, wat hebben we lopen? We hebben straks drie prijsvragen. We hebben één prijsvraag. Is de prijsvraag van vorige aflevering. Dat was onze allereerste prijsvraag. Dat was de prijsvraag voor de Blu-rays Fighting With My Family. Ja. Liggen daar in de kast. En daarvan was de vraag... Wat? Als je even wil pakken. Oh, dat was ook echt een... Ja. Een cue. Oh, oké. Okay. Oké, zou ik nu gaan? Oké. Okay. Daarvan was de vraag... Wat is jouw worstel middelneem? Twee. Oké, daar hebben we in ieder geval twee winnaars voor. Eén is Richard, want Richard had gewoon een heel goed antwoord. Helemaal niet. Echt wel. Richard had zijn mening over verdeeld. De Shirt Destroyer als middelname. Kan je even een Hulk Hogan filmpje instarten? Ja. Dat is een shirt plastic. Stiekem een Hulk Hogan rip-off. En onze tweede winnaar is van Instagram Movie Mastery. Die heeft Patient Destroyer als naam. En hij heeft daar het verhaal bij. Ik ben bewust van mijn tegenstander wanneer ik hem zie. Waardoor ik zie wat zijn zwakke plekken zijn en wat niet. Hou mezelf rustig en kijk dan goed hoe ik hem ga aanvallen. Okay. En wanneer hij er moe van wordt, dan val ik hem helemaal aan op zijn zwakke plekken. Om zo agressief mogelijk... Strategie. A-plus voorspelling in ieder geval. Precies. Dus deze twee... Oké, patient. Niet patient. Ik dacht, hij is een dokter die... Oh. Zijn ja, dat dacht ik ook inderdaad. Maar het is patient destroyer. Dat is de geduldig. Geduldige destroyer, ah. Ja. Oké, dus deze twee hebben de Blu-rays Fighting With My Family gewonnen. Yes. Komen naar je toe. Of Richard mag gewoon op komen halen. Taart. Want in de buurt. Ja. Tweede prijsvraag. Loopt nu nog steeds. Is van onze Jurassic Park podcast. Van een paar dagen geleden die online is gekomen. Die loopt nog steeds. Komt straks nog wel een videootje van online. Waarin deze prijsvraag ook komt. Kan je de 5 movie collection van Jurassic World mee winnen? De vraag hierbij was. Hoe ga jij dood in Jurassic Park? Dus... Word opgegeten door een dino. Welke dino? Hoe? Ja, welke dino? Hoe? Ja, maak het een beetje plastic, maak het een beetje levend. En als je dan een goed verhaal instuurt. Ik ren rond in Jurassic World terwijl het allemaal kapot aan het gaan is. En ik struikel. En ik val gewoon heel erg hard zo met mijn hoofd op een rand van de stoep. En dan ergens halverwege word ik een soort van opgegeten door een eekhoorn, niet eens een dino. Zoiets kan je doen. Stuur dat in en dan kan je dus de 5 movie collection van Jurassic World winnen. Ik heb een dino vliegen en dan bliksemschicht. Weet je wel, je hoeft niet eens, doe gewoon iets grappigs. Iets uit left field. Maar deze aflevering, alsof het niet genoeg is. Man, we geven allemaal dingen weg hier. Jongen, weet jij wat dat kost, man? Nog een prijsvraag. Deze aflevering is de prijsvraag over de Cornetto trilogie. Gunfights, car chases. And that's what I'm talking about. Hebben jullie hem allemaal gezien? Ja, geniaal. Dat is dus Shaun of the Dead uit 2004, mm-hmm. Hot Fuzz uit 2007 en The World's End uit 2013 van Edgar Wright. Door Edgar Wright. Ook geschreven door Simon Pegg. Met Simon Pegg en Nick Frost en allemaal anderen. Persoonlijk vind ik Hot Fuzz daarin de beste. Ik durf wel te zeggen dat een van mijn favoriete films is. Ja, zeker waar.
Ik denk, als ik iedereen is denkt erover heen dat World's End niet ja, ik denk, super is. Als we ze gaan ranken, is het denk ik Hot Fuzz, Shaun of the Dead en dan onderaan is de World's End. Ja. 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 Ik heb de World's End ook maar één keer gezien. Hot Fuzz, Shaun of the Dead is, bij mij een soort van één. Equal level. Ja, ik vind dat even goed eigenlijk. Om andere redenen. En dan heb je even niks. En dan heb je de World's End. Want ik vond dat echt... Ik kan me ook amper wat van herinneren. Ja, ik heb ook dat één keer gezien van... Ah, ja, is oké. Maar wel leuk dat ze die... We hebben dus van Universal Benelux. Ik wijs daarin, maar we hebben hem niet daar liggen. Hebben we, kan je niet gewoon een foto nu hier? Cornet, hoppa, foto. Hebben we dus een Blu-ray daarvan. En de prijsvraag van deze aflevering is... Wat is jouw favoriete ijsje? En als je dat instuurt en je hebt een leuk antwoord, kan jij deze set vinden, deze drie films. Nou, doen! In samenwerking met Universal. Wat is jouw favoriete ijsje, Sander? Ik heb me echt niet voorbereid op deze vraag. Ik kan je in ieder geval vertellen dat ik over het algemeen meer van soft ijs en zo ben dan waterijs. Romijs, ja, ja. Wow. Ik moet er even over nadenken. Wow. Ik moet er even over nadenken. Als het uit de twee versies. Als het schepijs is, ja. Dan is het stracciatella en amaretto. Oké. Okay. Als het gewoon uit de verpakking is, dan is het daadwerkelijk gewoon een goede cornetto. Die vind ik daadwerkelijk wel heel erg lekker. Oké. Okay. En jouw favoriete ijsje? Heel veel. Zo'n fucking sandwich ding. Oeh. Die is lekker. En voor schepijs is het meestal mint, chocolate chip-achtig spul en meestal toch banaan. Oké, nou dan doe ik ook toch maar even mee. Schepijs is denk ik wel iets van mokka of iets dergelijks of chocola, weet ik veel. En ik ga denk ik voor de Haagendas. Dat vind ik wel heel lekker ijs. Ja, Ben & Jerry's, telt dat ook als schepijs? Of is dat echt gewoon een eigen ding? Dat is toch gewoon ijsje. Dat kun je toch altijd zitten in de verpakking. Heb je ook van één persoons verpakkingen van. Dus dan... Maar bij een ijsje denk ik toch eerder aan iets stokje, waar, dat je hem vast kan houden. Ja, jezus, gaan we nog allemaal regels verzinnen ook nog. Ja. Nee, maar het is gewoon, is het ijsje of is het ijs? Ijsje. En, ja, ik interpreteer het als ijs. Want anders, dan is het, anders kun je ook geen schepijs doen. Ik vind als iemand dat helemaal gaat uitleggen eerst voordat ze een antwoord geven, dat plus 10 punten. Oké, nou Richard, gefeliciteerd. Ik zou dan zeggen, ik jat nu iemands antwoord. Gletsjer, bijvoorbeeld. IJsje, zei ik, hè? Ja, oké. Okay. Een kleine gletsjer. Kleine gletsjer. Oké. Okay. Maar het gaat vooral om de motivatie, toch? Want wij zeggen nu gewoon, dit vinden wij lekker. Maar als je zegt, een raket zodat ik kan doen alsof ik een astronaut ben of whatever. Is wel wat beter dan zeggen, ja, een cornetto vind ik lekker. Dat is waar. Ja, oké. Okay. Ja. Wees creatief. Ja. Het is echt zo, vroeger, als je in de klas zat en je zat echt zo, dit is een opdracht, maar... Moet ik hier nou doorheen kijken? Wat zou ik meer uit deze opdracht kunnen halen? Nou, zo, dan moet je, zo moet je deze prijs vragen. Fucking overachieven. Je kan oefenen voor je sollicitaties door een motivatiebrief te schrijven naar ons. Stuur hem op. Je kan ons vinden op filmers.com, Instagram, Filmers, Facebook zijn we te vinden, YouTube. Kan ons mailen. info@filmerts.com. info@filmerts.com. Zijn ook te vinden op iTunes. Spotify kan ons tegenwoordig ook op vinden. En alle jouw favoriete podcast app. Zoals Podcast Addict. Hoi. Zoiets. Oké, okay, gaan we door. Met eigenlijk onze laatste. Deezer. Eén laatste sectie. Toch niet zo uit? Ja, ik kan van die podcast. Deezer. Weet je voor mij staan we niet op Deezer. Ik zou niet weten hoe we ons op Deezer moeten zetten. Mij staan we niet ik op Deezer. Ik weet alleen dat Deezer bestaat. Ik weet verder niet. Okay. Misschien is dat ook een RSS feed kaper. Nee. Deezer is wel echt een service, net als Spotify. Oh, oké. Okay. Ja. Maar hoe het precies... volgens mij gebruikt niemand het. Dus, We zitten bijna op de 1 uur mark. En gaan we door met onze praattafel. Is dat een hint om zo even opschieten? Get on with it! Leuk om te weten. Leuk om te weten. Misschien loop je nu in een bos terwijl je deze podcast aan het luisteren bent en denk je, hoeveel tijd is er eigenlijk verstreken? Nou, ongeveer een uur. Nou, als je dan nu daadwerkelijk in een bos loopt, heb je ook echt een luxe probleem. Je bent verdwaald. Je telefoon doet het nog. Maar zonder scherm, dus je hoort alleen maar audio. Ja, je bent dus eigenlijk, inderdaad, als je in Nederland bent en je loopt in het bos en je telefoon doet het, ben je per definitie niet verdwaald. Nee, toch? Nee, en je kan volgens mij, kan je in Nederland een uur lopen en dan nog steeds niks doen? Nee, waarschijnlijk niet, nee. Volgens mij kan je gewoon, als je midden in het bos staat, er is echt niemand omheen.
Dan kan je gewoon zeggen, ik ben niet zo fan van het Eurovisie Songfestival. En dan komt er vast wel iemand van een boom vandaan. Ja, maar luister, het is nu in Rotterdam. Blablabla. En dan kan je meteen vragen, oké, waar kom jij vandaan? Daar, oké, zullen we daar naartoe en dan de discussie verder doen? En dan ben je weer gewoon in de bewoonde wereld. Ik voel wat wrok hier. Ja, ik heb zo'n hek aan de fucking Eurovisie Songfestival. Ja, sorry, ja. Wat heb jij afgelopen maand gekeken? Oh ja, laat ik daar maar begin bij beginnen. Stranger Things seizoen 3. Our kids are in danger. We need to end this. I can fight. Ik had toen, toen jullie het over hadden, twee podcasts, één podcast geleden. Tijdje geleden. Jurassic Park zat ertussen, dus voor mij. Ja, precies. Oké. Vorige podcast, nummer 3. Zij was ik echt 75% door de eerste aflevering heen, want ik kon het gewoon echt niet. En toen hadden jullie het erover. Zei, ja, we laten veel leuker en beter dan seizoen 2. En nog meer gelul wat ik jullie voor eeuwen... Just to ride all over again. 8 uur van je leven verspild. Ja, echt. Ik meen het. Het was echt verschrikkelijk. Ik kon er echt niet... Ik denk dat jullie andere waarden hechten aan Stranger Things dan ik doe. Ik denk dat dat het is. Nou, ik denk dat jij er iets anders in zoekt, ja. Want wij hebben het toch heel even over gehad. En jij had het erover dat je het allemaal super kut vond. Het is een parodie op zichzelf geworden. Ja, ik vind dat juist leuk dat, okay. Dat het die keuze maakt. Maar goed. Ja, ik weet niet. Ik mis gewoon bij seizoen 1. Dat had een bepaalde soort van... Ja, dat was gewoon iets speciaals. Dat had een, ja, hoe noem je dat? De ziel. Ik gebruik het woord heel vaak, maar het had een ziel. Er zat wat in. Er zat liefde in en dat soort shit. 2 was meer van, waar zijn we mee bezig? Oh shit, we moeten nog meer maken. Ja. Oh shit, we moeten. Ja. En bij 3 was het echt, oké, laten we een parodie maken op onze eigen shit. Maar dan het zelf niet doorhebben. Alsof ze dat hebben uitgeschreven. Want het was... In 1, het was allemaal een soort van campy jaren 80 shit, maar het had nog, er zat nog een leven in en een soort van logica in. En het speelde zich af in de jaren 80, maar dat verhaal zou je ook kunnen verplaatsen naar jaren 90, 2000 bijvoorbeeld. Maar omdat het in de jaren 80 was, had het wel iets speciaals, maar daar hang je het niet vanaf. Seizoen 3 is echt alsof iemand Stranger Things heeft gekeken. Toen had ze gezegd, oké, ik maak dat ook. Maar dan heel erg hard leunt ze op de jaren 80 shit. Overal in probeert te knallen. Terwijl je juist een beetje mist dat er meer zit in Stranger Things dan alleen, kijk, jaren 80. Hartstikke leuk, toch? Mm-hmm. Ja, nou ja, ik snap op zich wel wat je bedoelt. En het voelt allemaal een beetje... Ik vond het vooral met Hopper wel. We gaan weer over Hopper in de discussie. Ja. Dat hebben we de vorige keer al gedaan. Ja. Nu mag ik het. Oké, sorry. Maar de vijand is wel zo van... Oké, Russen, ja, weet je, de Koude Oorlog is goed. Maar dan... Oké, de spoilers. De Russen hebben een ondergrondse basis gebouwd in Amerika. Onder een winkelcentrum. Dat is al een soort van, oké, Koude Oorlog. Iemand, weet niet, heeft niemand iemand gebeld? Zo van, nee, die luid praten Russisch. Aangezien die hele scare daar was. Ja, precies. In, hoe heet die plek ook alweer? Hawkins. Hawkins, ja. Waar ook echt al 3 keer iets gevaarlijks is gebeurd. Dus dat wordt toch extra gesurveilleerd. Whatever. Cover-up, bro. Ja. Oké, niemand doet dat. Whatever. Is goed. Oké, wat hebben we nog meer? Wat vinden we nog meer cool? Oh, Terminator is al vet. Hoe doen we dat? Oké, we doen een Terminator erin. Ja. Okay. Ik vind dat toch hilarisch, joh. Wat missen we nog meer? Zullen we het verhaal strakker doen of gooien we meer personages erbij? Meer personages erbij. Oké, goed. Wat moeten we nog meer? Invasion of the Body Snatch. Oké, dan doen we dat ook. Maar dan maken we het half. Oké. Wat nog meer? Ja, gewoon monster. Oké, cool. Winkelschaamte. Ja, oké, vet. En iedereen moet er meer jaren 80 uitzien. Hoe jaren 80? Alle kleuren van de regenboog had iedereen altijd aan. En iedereen, en we draaien elke keer Madonna en dat soort shit. Oké, vet. Oké, we moeten hier nog 2 seizoenen van doen. Zo is het denk ik volgens mij gegaan. En ik zat echt zo van... Oké. Stop. Dus voor mij 4 en 5 ga ik niet meer kijken. Ik heb bij 3 had ik eigenlijk moeten stoppen. Bij eigenlijk ook na 1 moeten stoppen. Seizoen ja, 1. Dat is wel waar. Ja, goed, ik ben wel een beetje eens dat het is nooit meer zo goed geworden als in seizoen 1. En wat ik ook wel heel erg mis, nu ze toch weten van oké, we moeten
meer gaan maken. Ja. Dat ze echt totaal niet bezig lijken te zijn met een soort van overarching plot die overbrugt van seizoen tot seizoen. Het lijkt erop dat ze dat nu een heel klein beetje doen met seizoen 3. Dat je zeg maar die after credits hebt van het laatste. Van het laatste dat was natuurlijk wel een beetje. Ja, en ik denk dat ze bij seizoen 4 die shit uit seizoen 2 bij de haren erbij gaan slepen. Oh ja, er zijn meer kinderen die dat zo mag ook wel, ja, psychologisch bezig zijn. Ik denk dat ze dat dus niet gaan doen. Hmm. Omdat juist omdat er gewoon slecht op gereageerd is, volgens mij. Ik denk dat ze dat gewoon droppen. Dat hoop ik in ieder geval wel. Nee, ik denk dat seizoen 4... Nou, ik vind het helemaal niet raar. Wat dan? Dan heb je iets erin geschreven. Oh, dat is toch hetzelfde als bij Game of Thrones met die fucking Sand Snakes. Dat is echt een enorm drama geworden. En ze hebben op een gegeven moment die plotline hebben ze gewoon eruit gehakt. Ja, dan is het gewoon klaar, weet je. Dit is gewoon dan een van de mysteries. Dan heb ik dat liever dan dat ik gewoon nog 5 seizoenen naar een kutverhaal moet gaan zitten kijken. Ja, dat is waar. Ja. Ja, ik... Pessimisme zegt, ze halen het er weer bij. Want ze een idee raken op. Oké, we hebben rust gedaan. Ja, dat is waar. Okay, die vuistwagen keert ook gewoon om, toch? Omdat het eigenlijk gewoon een kut idee was dat ze nu wegrijden. Ik denk dat het juist meer... Dat was ik al helemaal vergeten. Ja. Goed seizoen, hè? Ik denk dat ze een timeskip doen. Maar dan... Ja, dat moet ik wel, want iedereen die krijgt de baard in de keel. Ja, precies dat. En dan komt een van die lui komt erachter dat Hopper nog leeft en in Rusland zit of ergens. Die ziet iets voorbij komen op het nieuws. Ontsnapt. Omdat er natuurlijk de muur valt, dat soort shit. En dan ziet hij zo van, oh my god, die lijkt heel erg veel op Hopper. Oké, dan moeten we checken. En dan gaan ze kijken, want dinges is haar krachten kwijt. 11. Dus, hier haakt het in. Oh ja, maar jij kon toch altijd mensen vinden? Ja, maar die mogelijkheid heb ik niet. Nee, oké, maar je had het toch over dat er meer kinderen zijn die dat soort shit kunnen. Boom, dan trekken ze dat bij de haren erbij. Dat hebben we dan seizoen 4, komen we zo. Oh ja, Hopper, dus je bent goed. Een aflevering waarin ze dan. Ja, en dan blijkbaar dan zijn het de Chinezen. Dan zijn het de Chinezen die rare shit doen. Weet je wel, want communisme is daar nog steeds helemaal hip and happening. Dat is nog de cool shit. Dus dat, of ze doen... Rusland zat ook in Afghanistan, dus misschien gaan ze naar Afghanistan. Ik vind het op zich wel een goeie dat ze dat bij de val van de muur of iets dergelijks. Ja, zoiets. En dan dat Hopper al een hele tijd daar leeft. En die is eigenlijk niet ouder geworden omdat die soort van is gewarpt naar een latere tijd. Want misschien is dat wel in de toekomst. Dat soort ja, shit, zo zag het er nog toch niet. Nee, laten we gewoon even losgaan. En dan hebben we, seizoen 4 eindigt dan met, oké, ze hebben Hopper en dan is iemand dood. En dan is denk ik, Joyce is denk ik dood. Want dan hebben ze eindelijk een soort van liefde gevonden. Maar het moet altijd een soort van slecht aflopen. Bittersweet shit. Joyce gaat dood. En dan seizoen 5 is op de maan. Ik heb geen idee. Dat zou ook wel vet zijn inderdaad. Omdat ze natuurlijk in Rusland zitten met de space race. Ja, precies. Dat ze iets hebben teruggehaald vanuit de ruimte. En daardoor zijn ze erachter gekomen dat die muur shit, dat het eigenlijk alien dingen zijn. Multiverse stuff. Dat kan ook nog wel eens inderdaad. Dat er, je hebt natuurlijk een soort van die opening upside down. Maar dat er dan een soort van nog een andere realm is. Of iets dergelijks. Ja, dat upside down echt gewoon letterlijk de spiegel is van het hele universum. Niet alleen van wat ze nu hebben gedaan. Voelt het een beetje als het is de andere kant van de aarde. En dat is een soort van rare magische shit. Maar misschien is dat wel gewoon die multiverse theorie. Dat het een van de multiverse dingen is. Ik denk dat Rusland hetzelfde gaat doen als het plot van Jurassic World Fallen Kingdom. Dus dat ze die Raptors, a.k.a. Demigorgons, gaan trainen in te stellen tegen de Verenigde Staten. Ja, dat is natuurlijk wel wat ze probeerden ook in die basis onder die supermarkt. Ik vind het zo raar dat ze daar zijn, dat ze daar die laser, dat ze dat hebben uitgevonden. Dat telekinetische kinderen Amerika, daar zijn ze echt vet lang mee bezig. Oh, ik kon ook gewoon een huge ass laser bouwen. Kan ook. Ja, maar ja, ze hadden natuurlijk die Alexi die super slim was. Ja, ja, goed, er is genoeg op aan te merken, maar ik vond het echt wel enjoyable. Wat overmaken. Nee, ik heb er spijt van. Oké, Sander, wat heb jij nog gekeken? Je hebt alle Once Upon a Time dingen gekeken. Ik vond het wel grappig. Tarantino is natuurlijk groot fan van Sergio Leone. En Sergio Leone is de maker van Once Upon a Time in the West. De spaghetti. En Once Upon a Time in America. There they are. The four horsemen of the apocalypse.
twee dat is met grote Robert De Niro, hè? Ja, klopt. Ja. Dus die heb ik allebei even gekeken. Ook met het idee van, oké, even kijken. Heeft hij hier nou heel veel inspiratie uitgehaald of zo? Want ik heb ze allebei wel eerder gezien, maar lang geleden. En ik moet zeggen, dat zag ik niet echt terug. Maar het zijn ook allebei gewoon hele goede films. En ik, ja. Met name Once Upon a Time in America is echt... echt heel erg goed. Ik kan ja, die is, dat is een beetje een underrated, of die is een beetje onder de radar gevlogen. Want volgens mij was toen iedereen wel een beetje klaar met die spaghetti western ja. shit. Nou, toen, dat is geen western, hè? Nee, weet ik. Want dat is met Robert De Niro ja. in. Hij is dan een buschauffeur. Zijn kind gaat soort van bij de maffia half. Nee. Dit is vier. Nee, volgens mij niet eens vier. Ik weet niet. Maar een groep jongens groeit op in, een soort van Little Italy in. In de jaren. Wel, ja. 50 of jaren 40 in New York. Ja. En eigenlijk speelt deze film zich af over drie periodes of zo. Of vier periodes. Er zitten een paar timescapes in. En het gaat eigenlijk over dat die lui... zij vormen een criminele bende. En dan gaat natuurlijk van alles fout. En dan heb je een paar jaar later... Er zijn een paar van die gasten helemaal washed up. En anderen zijn super succesvol. Het speelt zich... Het main gedeelte van de film speelt zich af... ten tijde van de drooglegging. En dan zitten zij dus zeg maar in hun hoogtijdagen van de criminele succes. En it's all downhill from there. En hij duurt 3 uur en 49 minuten. Ja, hij duurt fucking lang. Er zijn 3 cuts van die film. Er is een theatrical release uit Amerika. Die schijnt heel slecht te zijn. Daar hebben ze zeg maar alle... Deze film is niet chronologisch verteld. En wat ze daar dus hebben gedaan, is het allemaal op chronologische volgorde. En dan maakt die film echt totaal geen sens meer. Ja, want er vallen alle spanningen van alles weg. Alles weg. Ja. En er is een versie, zeg maar de echte originele director's cut. Die duurt iets van 4,5 uur. Maar daar schijnt dus weer heel veel fluff en zo in te zitten. En dit is de versie die echt ten tijde van de originele release in Europa en zo is uitgekomen. En dat is dus 3 uur en 50 minuten of zo. En het is... Dit is echt wel een beproeving om die in één zitting af te kijken. Maar het is me wel gelukt en het is echt de moeite waard. Net zoals The Godfather. Ja, ik vind... Er zijn heel veel gelijkenissen tussen deze film en The Godfather. Ja. Sowieso ook met Robert De Niro. En dat het in 2 verschillende periodes afspeelt. Ja. En ze kwamen volgens mij ook rond dezelfde tijd uit. Maar ik denk persoonlijk dat ik deze beter vind dan Godfather 2. Okay. Ik weet dat dat wel een controversiële mening misschien is, maar... Ja, want Godfather 2 wordt volgens mij als all-time best movie gezien. Ja, ongeveer. Ik denk dat het is dat of Goodfellas volgens mij. Als je over maffia en films hebt. Ja, Goodfellas is ook heel goed. Ik ben ook heel erg benieuwd naar The Irishman. Omdat die volgens mij ongeveer hetzelfde gaat doen. In het feit dat het een levensverhaal gaat vertellen met die aging en zo. Ja, van en die duurt ook 4 uur. Dan wat nee, ik dat is niet John Connery. Wie zit er ook weer? Robert De Niro. Ja, maar wie speelt hij ook alweer? Weet ik niet. Is het gebaseerd op een waar? Ja, de Irishman was een echte dude. Want zij hebben ook... Ik weet niet of het dezelfde Irishman is als de film Kill the Irishman. Kennen jullie die? Nee, dat gaat in ieder geval ook over een Ierse gast die bij de maffia zit. En die probeert ze te vermoorden, maar hij wil gewoon niet dood. Okay. Dat wist ik niet. Ik dacht dat dit gewoon een fictieve verhaal maar gaat was. Het wel echt over... A mob hitman recalls his possible involvement with the slaying of Jimmy Hoffa. Kijk, hè. Ja, Jimmy Hoffa. Dat is een beetje de legende in Amerika. Van waar is Jimmy Hoffa's lichaam? Oké. Okay. Hij speelt Frank Sheeran. En Al Pacino speelt Jimmy Hoffa. Okay. In The Irishman. Ja, ik heb nu ook na het zien van deze film ook echt meer zin in The Irishman. Het smaakt wel naar meer. Ja. En het is tevens de laatste film van Sergio Leone. En het is echt wel, denk ik... Ik denk dat je dit wel een magnum opus mag noemen. Ik denk dat dit wel echt de beste film is. Maar misschien is hij niet zo populair omdat Amerika... de 2 uur versie heeft gekeken, die best wel ruk was. Ja, die is echt geflopt. Volgens mij is de film over financieel gezien ook niet echt een succes geweest destijds. Ja, maar hij wordt wel... Hij is de boek ingegaan, laat ik het zo zeggen. Ja, dat was Blade Runner ook niet. Dus, ja, see? True. Ik kan hem echt van harte aanraden. Op mijn lijst. Ja. Heb ik hem ooit gezien. Nee, ik had hem ooit wel. Ik was toen wel helemaal in die maffia shit. Dus ik moet wel eens kijken. Godfather, alle 3 achter elkaar, weet je wel. En dan bij de derde zo van... Wat? Derde zo van... Oh, wat? Heeft iemand anders dit? Nee, hè? Heeft dit waarom? Dat. Waar? Maar dat hij zijn dochter had stukken gedaan, toch? Ja. In 3. Ja. Zijn dochter maar die zat heeft ook in. Één goede film gemaakt. Lost in Translation. Ja, that's it. De rest is best wel bout.
Want de Beguiled, de laatste die ze heeft gemaakt, Sofia Coppola. Schijnt ook niet goed te zijn, die, wordt, die is ook niet echt super. Heb je hem gezien of niet? Nee, maar ik hoorde alleen maar slechte... Nee, ik heb ook slechte verhalen gehoord. Ja, het is echt zo'n 5,5 staat hij volgens mij op IMDb 6, weet je wel. En dan zit je van, oef, ja, dat is niet... Ik hoorde zoiets weer van Godfather 3, van als je alle stukken van haar eruit zou trekken. Of dat je heel erg kan merken, zo van, oh, dit is een scène van ja, het haar. Voelt heel... Ze is ook heel erg vervelend in die film, maar ik weet niet... Ze is wel, ik heb toen nooit een keer een interview met haar gehoord. En daar is ze wel... Ze is gewoon goed in haar werk. En ze vindt het hartstikke leuk en dat soort shit. Maar ik weet, ze komt echt over als een trut in die film. Mm. En dat kan een soort van karakter zijn, maar ook niet. Want iedereen moet eigenlijk van haar houden. En als ze spoorden, als het einde doodgaat... Dan moet iedereen zo denken van... Oh my god, ja, niet nog een keer. Maar ik zat echt zo van... Jezus, konden ze dit niet echt in het eerste half uur doen? Ja, klopt. Het einde vind ik wel heel goed, want het gaat een beetje over dat crime doesn't pay eigenlijk. In, aan het einde, dus dan heb je dus Al Pacino die dus in een sinaasappelboomgaard zit, weet je wel, zoals zijn vader ook had. Ja. En die valt gewoon zo om. Hij gaat dan gewoon aan het einde dood, fade to black. Dat zie je ook van een afstand, vanaf een totaal niet dichtbij. Je ziet hem gewoon zitten en dan flikt hij gewoon uit die stoel en is hij dood. Dus dat vond ik nog wel een goeie, zo van... Het is wel, je hebt een hele grote familie, maar iedereen is elkaar zo hard aan de rug aan het steken dat je alleen sterft. Mm. Met... Wel een hele mooie sinaasappelboom gaat. Maar ja, hè? Ja. Sinaasappels. Ja, whatever. Na een tijdje is Jules de Rans, komt je wel de neus uit, denk ik. Oké. Okay. Ik heb niet zo veel gekeken, maar ben wel bezig met Mindhunter seizoen 2. Oh ja, en ben ik klaar. Seizoen 1 afmaken. Wel aardig. Maar, ik voel hem maar. Ik moet zeggen van seizoen 1, ja, vond ik wel interessant. Ik ben niet super crime-oriented. Veel te zachte ijs, die knakker. Vooral dat ik die Tate Murders en zo niet ken. Dus er komen ook allemaal moorden langs. Ik denk van, sweet summer child. Dan moet ik elke keer weer even googlen van, oké, is het echt gebeurd, ja? Nee, ze staan nu echt op een lijst, dat weet je, hè? 25 keer een seriemoordenaar. Ja. Ja. Hoe deed hij dat? Ja, O.J. Simpson, Twitter. maar wat ik bij dit seizoen een beetje vond, was dat ze er... op een of andere manier hebben ze er... bijna iedereen heeft een beetje een backstory meer gekregen dan... Seriemoordenaars of de politieagenten. Ja, dat voelt een beetje zo van... Ja, dat het moet. Ik hoop dat het ergens heen gaat, want anders is het echt een beetje zo van... Hé, we moesten echt een backstory geven. Jezus. Okay. Ja, ik weet niet. Ik vind het wel aardig, maar ik vraag me af... Niet of het spankeling van seizoen 1 niet een beetje gemist heeft of zo. Ze komen er ook heel moeizaam doorheen, maar ook weer... Af en toe zijn ze ook heel kneuzig. Dat je wel denkt van, gasten, doe dit even een beetje professioneel of zo. Misschien werkt het format niet voor meer dan één seizoen. Ja, dat zou kunnen. Is het, staat het los van seizoen 1? Het zijn toch dezelfde dudes? Ja, het zijn dezelfde dudes. Ik heb geen flauw idee. Ja, het loopt gewoon door. Okay. Het is letterlijk, volgens mij gebeurt er iets aan het einde van seizoen 1 en dan gaan ze gewoon verder. Ja, oké. Ik zag wel foto's van de acteurs samen met de echte foto's van de seriemoordenaars. En dat zag wel, dat hebben ze wel goed gedaan op zich. Ja, die heb ik ook gezien. Ja, dat is maar dat is het enige. Ik ga verder volgens mij ook niet kijken, want 1 was ook zo. Heb jij seizoen 1 gezien? Voor een gedeelte. Oké. Nou ja, goed. Ik was toen die BTK-killer soort van daar meer aandacht op kwam, weet je wel. Er wordt volgens mij de hele tijd opgebouwd. Mm-hmm. Ik denk dat in seizoen 2 dat hij pas begint met moorden. Ja, dat is alleen maar die knakken volgens mij. Met die snor die dan eerst werkt bij een postal service. Of ja, precies. Pakketjes die elke keer soort... Dat vond ik wel tof. Dan zat ik echt van... Hey, is dit niet de... Natuurlijk weet ik het uit mijn hoofd, want ik ben een psycho. Maar is dat niet de blablabla killer? Dat is wel een of andere gasten die... Ja, dan zat ik echt van... Oké. Ja, dat vond ik wel vet. Dan had je een verhaal en zij waren elke dingen aan het interviewen. En dan zag je weer opeens een random zo van... Dat die gast weer bij een huis stond te kijken. Of zo dacht van... Ja, oh, precies, dit is wel interessant. Aan de hand is met hem, ja. Zit Zodiac die ook in deze? In seizoen 2? Zodiac Killer? Wat ik nu gezien heb nog niet. Gaat misschien wordt dat seizoen 3. Nee, dat zou kunnen. Voornamelijk over de kindermoorden. Dus dat is de BTK? Weet ik niks meer. Al die donkere jongetjes, 20 jongetjes of zo, die dan vermoord worden. Geen idee. Gezellig. Allemaal in 5 staten of zo. Maar ja...
Ja, ik weet niet. Ja, het was in het begin, toen je net begon. Je wilde toen nog een aflevering over opnemen. Gewoon alleen over Mindhunter. Nee, maar ook toen jij net begonnen was met seizoen 2. Toen zei je van, ja, ik ben net met seizoen 2 begonnen. Jullie moeten ook gaan kijken. Maar je bent niet meer zo enthousiast. Ja, ik hoopte dat we dan samen dit konden bespreken. Ja. Maar nee, naarmate ik het bekeek, dacht ik wel na seizoen 3 Stranger Things. Oh ja, dan moet je wel kijken. Nou, misschien niet. Misschien niet. Gewoon. Je hebt geen credit meer. Nee, ik had toch een leuke film, Mr. Right. Ja. Nou, flashback. Max Landis, niet schrikken. Ja. Dat is echt wel goed, hoor. Oké. Okay. Ja, of het moet nog echt... Want ik moet volgens mij nog anderhalf aflevering. Okay. Moet er echt iets heel tofs gebeuren? Moet ik echt denken van... Wil het nog supergoed afsluiten? Ja. Dus, nee. Misschien wordt een van de personages wel de Zodiac Killer. Oh, nee. Oké. Okay. Nou, dan niet, jongen. Pim. Weet ik het ook niet meer. Oké. Okay, We gaan ineens een andere volgorde. Ja, we begonnen ook met Pim. We gaan zo... Normaal niet. Nu wel. Ik ben net begonnen. Nee, toen kwam ik had het toch over Stranger Things seizoen 3. Ja, ik had het daarvoor toch over... Oh, wacht. Nee. Prijsvraag had het daarvoor over. Oké, ik heb dementie, jongens. Dat maakt allemaal niet uit. Ja, weet ik. Je bent ook heel erg oud. Klopt. Ik ben nog bijna een baby. Van geest wel, hè? Ja, precies. Oké, maakt niet uit. Brightburn. Whatever you've done. I know there is good inside you. Ja. Niet kijken. En vol. Ja, sorry. Het is gewoon... Even kijken. Dat was die soort van semi-horrorfilm. Waar we nog één Evil Superman. Toch? Ah ja. Nee. Nee, een beetje slap. Eén regel waarom... Of één ding waarom het echt... Sorry. Te slap was. Voor een kind die superkrachten heeft en iedereen kan omleggen in een oogwenk, doet hij veel te veel moeite om mensen om te leggen in één oogwenk. De man is een spanning. Hij terroriseert mensen, maar het is een kind, dus kent hij dat concept? En twee, waarom zou hij dat doen op die manier? Daar is niet echt een motivatie voor binnen. Het soort van, maar ook weer niet. Hij is gewoon opeens is die. Het probleem is, ze beginnen wat ik aan de ene kant goed vind, aan de andere kant schieten ze zichzelf daarmee in de voet, is Superman Origin Story kent iedereen soort van. Oké, skippen we dat stuk. Probleem is daarmee, als je dat skipt, skip je ook het opbouw van hoe het gezin met elkaar omgaat. Dus hoe goed zijn die ouders met elkaar? Hoe goed zijn ze met het kind? Houdt het kind echt van zijn neppe ouders? Of was hij altijd al een soort van afstandelijk? De rest van de omliggende familie. Hoe gaat hij om met de kinderen op school? Moest hij heel erg wennen? Bla, bla, bla. Dat heb je allemaal niet. Dus dan heb je ook zoiets van... Ook, waarom doet hij dat? Waarom doet hij dit? Waarom houdt hij zich hierin? Is hij toch menselijk? Of vecht hij tegen een soort van kwaad wat hem wat hem motiveert om mensen om te leggen? Dat is een soort van echt letterlijk een stem in zijn hoofd van... Oké, neem de wereld over. En dan... Dat is... Ja, het is echt gewoon dat die shit waar hij in is geland begint tegen hem te praten van vernietig, rotzooi. Oké, goed. Whatever. Dus ik vraag me dan af. Er zit wel een tof stuk in als in je denkt dat het op een bepaalde manier gaat eindigen en dan doet het dat niet. Dus het is geen happy ending op een bepaalde manier. Dus dat vond ik wel tof, maar er zit te weinig aan de voorkant aan om echt te denken van hey, cool, leuk. Ja, oké. Okay. Ja. Het is jammer. Het is heel erg jammer. Het had eigenlijk... Het concept was tof. Evil Superman is wel grappig om erover na te denken. Maar... Ja. Ze hadden het anders moeten doen. Het had meer moeten escaleren, denk ik, in het begin al. Of ze hadden het langzaam op moeten bouwen dat hij... Het vernietigen van alles kan redelijk snel, want hij heeft superkrachten. Dus dat ga je in een half uur samenvatten. Ik wou net zeggen, het klinkt... Als ik jou zo begrijp, alsof het een slow burn had moeten zijn. Ja. Dat hij inderdaad echt maar gewoon... Maar het was een bright burn. Ja. Nee. Ja, dat is in principe wel een goeie. Hij krijgt zijn... Ik vernietig shit krachten te snel. Je denkt eerst van... Er zitten hele goede dingen. En dan maait hij het gras, weet je wel. En dan is hij heel kwaad. En dan trekt hij gewoon heel hard aan dat ding om te starten. En dan trekt hij zo hard dat hij gewoon die grasmaaier lanceert. En dan komt hij achter van... Oké, what the fuck? Ja. En dan draait die grasmaaier op zijn kant... En dan wilde hij hem stoppen. En dan doet hij dat, probeert hij zo het soort van tegen te houden. En dan doet hij gewoon zijn vinger in. En dan blijft dat ding gewoon zo zitten.
En dan is hij kwaad op een meisje die hem omduwt, weet je wel. En dan probeert zij hem zo op te tedden. En dan knijpt hij zo helemaal zo haar hand vast. Haar hand fijn. Dat soort shit. Zo van, oké, als je dat langzaam opbouwt, van, dan krijg je steeds meer kracht. En hij wordt vaker gepest, want dat is een beetje een soort van nerd. En hij zit heel erg in zichzelf te tekenen, dat soort shit. Als je dat verder opbouwt, dan wordt het interessant. Maar na een tijdje is het, oké, hij heeft nu een rode cape en een masker. En vernietigt shit. Okay. En er zitten hele rare gore-achtige dingen in die niet kloppen bij de rest van de film. Ze krijgt iemand glas in haar oog, gewoon een random vrouw. En dan heb je echt zo'n close shot dat ze zo'n stuk glas zo uit haar oog trekt, zo. Slash. Maar ik zit dan echt zo van, dat doet iemand niet als ze glas in haar oog heeft. Nee. Dan zit ze echt zo, oh my god. En dan houdt ze haar ogen dicht. Dan gaat ze niet zo lopen trekken. Dan gaat ze, ik moet nu naar de dokter. Ja, laat me nu naar de dokter gaan. Ja. Oké, even kijken. Hij is geregisseerd door... James Gunn, toch? Nee. Oh. David Yarovsky. Oké, James Gunn heeft er volgens mij geschreven dan. Ook niet. Waarom zit het? Ja, sorry. Mike Gunn? Frits Gunn? Ja, Mark Gunn. Mark en... Frits Gunn. Brian Gunn hem geschreven. Oh ja, oké. En hij heeft allemaal kleine rare dingetjes gemaakt. Nou, het duurt ook niet zo lang, gelukkig. Nee, heeft hij geregisseerd. Maar aan de ene kant is dat misschien ook wel het probleem. Ja, ik kan me voorstellen, wat jij nu uitlegt, dat het heel tof zou zijn inderdaad als dat een hele slow burn. Dat je gewoon in het leven van een jongetje terechtkomt, ja. Wat inderdaad echt een kutleven heeft, weet je wel. Niet klikt met zijn gezin en een kutleven op school heeft. En dat ja, en die dat hij langzaam projecteert gewoon, naar de mensheid. Ja. Inderdaad, en dat hij langzaam erachter komt dat hij de superkrachten heeft. En op een gegeven moment dat hij zo diep geraakt wordt door weet ik veel, dat hij gewoon echt helemaal losgaat. Ja, en, precies. Alles en iedereen, dat hij gewoon wil wreken, weet je wel? Ja, precies. Dat is soort van als een soort van kwaadaardige god gewoon even de mensheid straft. En dat je dan denkt, als al deze mensen individueel gewoon niet deze nare dingen hadden gedaan aan het jongetje, had het misschien wel had een hij hele... misschien een Superman kunnen zijn. Maar je had het ook kunnen doen door, hij reageert zich af door dingen heel makkelijk te kunnen saboteren, weet je, als een klasgenoot en dan... pakt hij gewoon bijvoorbeeld iemands fiets. Als hij naar huis wil fietsen, dan flikt hij het gewoon de zee in. Weet je wel, zo van loop maar. Of hij sloopt een leraar zijn auto door gewoon het motorblok eruit te trekken. Dat soort shit. En als je dan, oké, dan heeft hij het haat tegen mensen. Maar zijn liefde voor zijn ouders, quote-unquote ouders, is nog steeds goed. Maar die ouders komen erachter van, dit kunnen we niet onder controle houden. Want een beetje de thema is van Brightburn, dit lukt niet meer. We hadden eigenlijk moeten zeggen dat we dat jochie uit de ruimteschip hebben gevist. Maar nu is het te laat. Dus nu weten we niet wat ze met haar gaan doen. En dan proberen ze hem om te leggen of aan te geven. En dan dat is soort van het laatste puzzelstukje wat in plaats valt om hem... Dat die snapt. Ja, zo van, oké, ik kan niet eens jullie vertrouwen. Dus de hele mensheid is gewoon screwed. Dus fuck jullie allemaal. En dan gaat die shit slopen. Zoiets, bijvoorbeeld. Hm. Nou, als je kunt, maar het is niet goed. Ja, het klinkt vrij obvious, maar goed. Oké. Is het goed dat we nog even bij twee doen en dan... naar het filmnieuws doorgaan, omdat er redelijk wat filmnieuws zijn. Jij hebt gewoon weer John Wick gekeken. Ja, John Wick chapter 3. Ja. Hebben we een uitgebreide review van? Ja. Ja, en ik kan nog wel eventjes... ik kan er wel even snel doorheen, ja. Ik heb Phantom Thread gekeken. Oh ja. Ik weet niet of het inmiddels nog steeds de nieuwste film is van Paul Thomas Anderson. Maar in ieder geval is hij van Paul Thomas Anderson. En de laatste film van Daniel Day-Lewis... En ook wel echt, hij is gewoon een knijtig goede acteur. Ja. Dus echt, het is een hele kleine, bescheiden film. Het gaat echt over een man en een relatie die hij heeft. Hij is een modeontwerper of zo? Hij is een soort van modeontwerper en die gast is echt geobsedeerd door zijn werk. Is het een soort van spin on the Phantom of the Opera of hoe moet ik het zien? Nee, helemaal niet. Oh. Nee. Dat het ook in, als poster lijkt op de... Phantom of the Opera. Is dat zo? Beetje met zo'n... Nou ja, als dat zo is, heb ik dat niet doorgehad. Nee. En daar leek het niet op. Hij speelt niet op een orgel of zo? Nee. Okay. Hij is hoog gekraagd. Ja, en gewoon echt een karakterstudie. Het is echt een soort van hyperautist. Het is een oude man met een jong meisje. En ook een Daniel Day-Lewis. Ja. Met zijn karakterstudie. Ja. Op de beste manier. En die relatie is echt... mega fucked up. En dat ontvouwt zich langzaam, zeg maar. Als de Phantom Thread, waar zo. Ja. Gaat ook al hard. Ik heb hem hoor. Oké. Okay. En wat ik ook nog wel even zeggen is... Legion Season 3 heb ik gekeken. En die is echt wel tof. Ja. Er zit een nieuwe mutant in. Die
controle heeft over tijd. En dat voegde wel echt iets extra's toe. Wat ik, nee, dat was dus... er zit dus wel inderdaad een heel time travel ding in de serie. En dat in het laatste seizoen. En dat was voor mij genoeg om het weer zeg maar wat nieuwe leven in te blazen. Dus er moet door seizoen 2 geworsteld worden. Ja, nee, ik weet nog steeds niet. Ik kan nog steeds mijn vinger er niet op leggen of seizoen 2 nou echt gewoon slecht was. Of dat ik er gewoon niet in kon komen. Want als je mij nou vraagt, wat was er slecht aan seizoen 2? Dan heb ik echt niet een duidelijk antwoord voor je. Dus misschien lag het wel aan mij, dat weet ik niet. Maar ik moest er echt doorheen komen. Oké. Okay. Ik heb wel heel seizoen 7 van Suits gekeken. Met mijn vrouw. Ik vind het niet een geweldige serie. Maar ja, wel vermakelijk. Maar het blijft, dat heb ik volgens mij bij elke keer als ik weer een serie van Suits heb gekeken. Het is echt zo kinderlijke... dialogen en hoe ze met hun problemen omgaan. Schoolplein shit is het elke keer. Gewoon, ah ja, maar jij hebt nu dit. Oké. En dan lopen ze weer uit de scène. Dan denk je, ja, maar dit had je misschien even moeten afronden. Dit is een miljoenenbedrijf. Elke keer als we weer een gesprek hebben, lopen ze weer weg. En het is allemaal zo kort af. Ze doen nog net niet dit in de boardroom. Ja. En in dit seizoen was het voornamelijk op het laatst. Dat ze dan gewoon nog de laatste 2 afleveringen of zo kwam op. Een soort van nieuwe bad guy. Dat was echt in 2 afleveringen ook weer opgelost. En daarvoor hadden ze dan... Ja, is dat die oude mentor of is dat seizoen 3 of 2? Nee, dat is seizoen 3 volgens mij. Ja. Okay. Nee, dit was weer een of andere random... Hey, kijk, die gast. Kennen we die niet? Nee, hier moet je iets tegen doen. Oké, opgelost. Dat was 2 afleveringen. Ja... En het is de premise zeg maar, van de serie was eerst... Hey, je hebt een dude die eerst eigenlijk geen advocaat is... die supergoed dingen kan onthouden. Dus als hij iets leest, instantly... Hij kan gewoon alles op de fotograaf schrijven. Rayman shit. Dat is gewoon in dit seizoen zo. Nee, dat was niet meer leuk. Dat was best wel tof, toch? Nee, hij is nu gewoon advocaat, doet gewoon zijn ding... En kan gewoon net zo cool praten als die Harvey. Maar hij gebruikt in het hele seizoen volgens mij geen één keer dat hij zegt... Ja, maar ik heb dit gelezen en nu weet ik het uit mijn hoofd. Dat is echt heel raar. Gewoon dat hele ding is gewoon weggevaagd. Het klinkt typisch het klinkt nog net niet alsof ze fotografisch geheugen letterlijk doen. Dus dat hij ergens naar kijkt en dan echt zo... Klik! Dat doet. Ja, hij doet ook nog net niet snel lezen, maar hij kon wel dan een keer in seizoen 4 of 5 of zo van... Oh ja, die memo was dan vernietigd. En dan zei hij, ja, maar ik heb die memo gelezen. Ja. Dus ik kan hem nu gewoon uittypen en hebben we hem weer. Oké. Ja, het klinkt echt alsof ze gewoon inderdaad die serie begonnen zijn met die premise. Totaal niet hebben nagedacht, oké, als deze serie opgepikt wordt... hoe gaan we een arc maken over al die seizoenen? Nee. En nu zijn ze gewoon maar wat aan het doen, inderdaad. Ja, in het vorige seizoen, volgens mij, of het seizoen daarvoor... was hij ook uit die firm. En dat was echt super saai. En is nu dat, is hij dus dat, weer... Dat is die knakker die eigenlijk aan het begin geen license had? Of was het iemand, oké. En die is nu weer terug. Dus nu is het wel weer een soort van, oké, ze zijn weer bij elkaar. Die Harvey en die Mike. Ik kan me herinneren dat ik seizoen 1 en 2 keek. En dan ging het over dat hij geen license heeft. Dan komen ze er maar niet achter, want dan zijn ze boned. En dan moeten ze alle zaken opnieuw doen. Miljoenen schadeclaims, bla bla bla. En dan zat ik echt zo, oké, welk seizoen is het nu? 6 of zo? En toen was ik aan het kijken. Oh, hij is nu echt gewoon een advocaat. Waarom? Oké, dus... Ja. Dus ja, dat hebben ze op kunnen lossen. Doordat hij even in de gevangenis heeft gezeten en zo. Oh, oké. Dat is geen, verder heeft dat geen slechte image. Nee, zo. Nee, maakt niet uit. Daar gaat het nooit over, hè? Optiek in de advocatuur, hè? Nee. Ik wil even zeggen dat Ex Machina eindelijk heb gezien. Dat heb ik sinds het begin van Filmers volgens mij gezegd tegen jou. Ja, die ga ik nog een keer kijken. Vet. Ja, echt goed. Ja. Ja. Ik snap wel waarom je er helemaal zo lui van werd. Ja. Hele goede film. Heb jij hem gezien, Henk? Ja. Ja. Vond ik wel een mooie film. Ja. Lekker klein. Houd klein. Gewoon. Ik had wel meteen een paar dingen. Oké, zij is weer nu weg, maar hoe laat ze zichzelf nu op? iPhone charger. Renewables, yo. Met Mr. Fusion in de rug. Mr. Fusion. Oké, zet. Oké. Ik wel. Lore, bro. Nou, half uurtje. Hè? Anderhalf uur voor de mensen die nu in het bos lopen. Anderhalf uur. Oké. Okay. Gaan we nu even naar filmnieuws. Er is veel gebeurd. Ja. Maar ik heb ook John Wick Chapter 3 gezien. Dat is echt vet. Waar gaat hij eigenlijk over? Niet weer. Niet weer.
Hij duurde voor mijn gevoel minder lang. Je bent toch bezig? Hij duurde voor mijn gevoel minder lang dan toen we hem in de bios zagen. Want in de bios zaten wel een paar dingen, scènes in die net te lang duurden. Dat had ik niet toen ik hem nog een keer keek. Okay. Ik vond hem wel echt tenminste het minst tof van de John Wick. Ik vond hem nu het eerste... De eerste drie kwartier is echt gewoon een van de beste openers ooit. Ik weet het, is gewoon... Cool. Maar waar rank jij hem in de John Wick? Ik weet niet. Misschien nog op tweede plaats. Oké. Alright. Okay. Nou, we gaan door. We hebben nu veel nieuws. Vorige week was de D23. Als het mij niet over Marvel gaat. Jawel. Ach, kut. Moet je me even je... Doe wel even je... Dan praat ik gewoon in Sander's microfoon. Ja, sorry. Die 23 was, dat is Disney ding waar dan allemaal... Waarom heet dat ding 23? Geen idee. Omdat ze inmiddels 23 grote studio's onder een vleugel hebben of zo. Ik heb geen flauw idee. Allemaal dingen aangekondigd. Ik dacht, laten we een paar dingen uithalen die we enigszins interessant vinden. De Mandalorian trailer. Oh, die zag er cool uit. Oh my god, Star Wars! Hij zag er echt vet uit. Bounty hunting is a complicated profession. Ik ben hier serieus meer hyped voor dan voor de nieuwe Star Wars film. Ja. Het ziet er echt ik vind het ook, maar dat is niet zoveel. Ik vind het echt vet. Maar in Rogue One vond ik het heel erg op lijken. Ja, het ziet er wat ruwer uit juist. En dat vind ik juist tof. En het ziet er naar uit alsof ze in deze serie, waarschijnlijk omdat het niet in de main franchise plaatsvindt, dat ze wat meer de ruimte hebben gekregen ook om het iets donkerder te houden. Ik bedoel, er zullen nog steeds geen mensen in ons hoofd worden of zo. Er zit een shot in de trailer dat iemand letterlijk in tweeën wordt gezaagd door zo'n deur. Of in ieder geval, dat wordt geen, je ziet het niet. Nee, maar er zal nog steeds geen gore of zo in zitten. Ja, misschien zie je het wel een soort van. En die stormtrooper heads on a spike, dat soort... Ja. Dit is dan niet gore, maar had je ook al in Return of the Jedi, toch? Dat zo'n boekje erop staat te trommelen. Oh, maar dat is het grappiger gedaan. Nu is het echt zo van, dit is hun hoofd en die hebben onder spike gezet. Nee, dat is precies hetzelfde. Ja, goed, het zijn wel helmen op spikes. Dus, ja. Het voelde een beetje Blade Runner western. Ja, ik had ook wel een beetje een Blade Runner idee. Ja. Nou, het is een tie-in met Breaking Bad universe, want die knakker zit erin van Los Pollos Locos. Oh, Los Pollos Hermanos. Ja, hoe heet die? Giancarlo Esposito. Goede acteur ook. Ja, deze komt ook uit als Disney Plus. Volgens mij gelijk 12 november. Maar ik heb dus gehoord dat Netflix hem misschien heeft. Nee. Maar dat Disney Plus gaat waarschijnlijk niet het binge-watch model aannemen. Dus we krijgen gewoon... Per week. Aflevering van een zender, eigenlijk. Yep, vind ik wel leuk. Ik vind het ook leuker, als ik heel eerlijk moet zijn. Ik vind het echt, omdat Netflix zo'n bak scheidt iedere keer op je afgooit, begin ik nergens meer aan. Want ik heb daar gewoon geen zin meer in. En ik heb ook geen tijd voor. En als ik gewoon één aflevering voorgeschoteld krijg, dan kan ik gewoon even checken. Oké, kijk even deze aflevering. Ja, dan zit je weer even ergens op te wachten. Heb je het misschien weer even met iemand erover en die zegt dan van... Oh ja, maar ik ben al bij aflevering 2 in plaats van... Oh, ik heb al 3 seizoenen erin gedacht. Dat ook inderdaad. Want je ontneemt zeg maar de... Ja, doe maar eventjes de koffiediscussie of zo op werk. Mm-hmm. Series die in één keer uitkomen... Die kun je eigenlijk nooit bespreken met de mensen die je op werk of zo tegenkomt. Omdat iedereen op een verschillend punt is in de serie. Had ik bij Game of Thrones ook heel erg. Dat het elke keer was van... Oh ja, dan... ben je bij 4 dan? Nee, ja, ik moet er nog 2... Ja, maar die komt ook gewoon iedere week uit, ja. Ja, precies. Dus aan de ene kant snap ik het. Aan de andere kant zou ik dan nog steeds dat probleem hebben. Omdat ik dan misschien niet elke week aan het kijken ben. Voor mij om het even, maar ik had liever gehad dat ze alles in één keer doen. Ja? Ja. Kan ik me ook weer. Ik kan, als ik één aflevering ergens van wil zien, vind ik het kut. Dat doe ik ook met Netflix nu. Dus voor mij maakt het niet uit. En ik vind het... pessimistisch idee. Ik vind het een goedkope versie... Of een goedkope attempt van Disney om maandelijks meer mensen eraan vast te houden. Omdat iets per week uitkomt. Ja, als je 10 afleveringen hebt. Dat is ook zo. Maar ja, aan de andere kant. Voor 1 maand Netflix zit je 2 maanden bij Disney Plus. Dat is waar. En je kan ook na 2 maanden pas subscriben. En dan heb je wel natuurlijk. True. Dan hoef je niet weer 10 maanden. Dat is waar, 10 weken te wachten. Dan net zo goed zeggen. Hier. Ik ben sowieso. Oh, ja, ga verder. Voor mij is het om het even, maar ik heb het liever in één keer. Ja. Want dan anders, waarom? Nee, dat is ook wel iets voor te zeggen. En
Naast The Mandalorian heeft Ewan McGregor ook gezegd dat hij Obi-Wan gaat spelen in een Disney Plus serie. Ja, goed. Het ging natuurlijk al jaren eigenlijk sinds de revival van Star Wars geruchten. Ja. Of geluiden in ieder geval over een Obi-Wan filmtrilogie of iets met Obi-Wan. Ja, ook omdat ze toen die Star Wars stories natuurlijk gingen maken. Dat ze nou, nu kunnen we ook een Obi-Wan zien, een film maken. En Obi-Wan. Ewan McGregor heeft eigenlijk vanaf het begin al gezegd van... als ze me vragen, dan ben ik wel down. Ja, sowieso wel fan van om het te doen. Dus dat is het eraan te komen. Als de serie niet begint in aflevering 1, eerste zin... Oh, hello there. Ja. Het was echt is voor mij verpest. Teleurstellend dat hij niet tijdens die aankondiging op het podium opkwam en zei... Hello there. Ja, hello there. 8 jaar na Revenge of the Sith. Waar gaat die over, Sander? Hij speelt zich af 8 jaar na Revenge of the Sith. Oh, dan heb ik geen idee. Dat las ik ergens. Ik dacht dat dit... nu ik er zo over nadenk, klopt dat ook helemaal niet. Ik dacht, dat is ongeveer 8 jaar nadat Revenge of the Sith uitkwam. Maar dat was dan 2013 geweest, volgens mij. Dus dat klopt helemaal niet. Ik heb geen idee. Ik zit eens even te denken. Ik vermoed dat er iets van een dreiging is... waardoor Luke of Leia... gevonden dreigt te worden. En dat hij dat dus op de een of andere manier moet voorkomen... zonder dat het leven van Luke of Leia verstoord wordt. Dat is het enige wat ik kan bedenken. Want in principe is hij na 3... duikt hij onder op Tatooine. Om gelijk. Dat wordt wel geïmpliceerd. Hij is toch generaal... ik heb dingen gehoord over de Clone Wars. Maar de Clone Wars zijn afgelopen. Hij is ook een general in een van de prequels, volgens mij. Hij is altijd General Kenobi geweest. Ah, oké. Okay. Ja, maar dat is allemaal al afgelopen aan het einde van deel 3. Ja. Dat zit tussen 2 en 3 in. Want aan het einde van deel 3 zijn die hele Jedi Order en iedereen is uitgeroeid. Ja, precies. Dus hij kan er misschien wel general zijn, maar hij is de enige. Hij is nu gewoon general. Ja. Hij is gewoon een general guy. Ja, general. Okay. Algemeen Kenobi. Ja. Ik ben heel benieuwd. Ja, er zijn vast wel spin-offs en Expanded Universe dingen waarin dat ingevuld is al. Volgens mij. Dus waarschijnlijk kun je daaruit wel halen wat die misschien gaat doen. Maar ik ben daar allemaal niet van op de hoogte. Dus dat is het enige wat ik kan bedenken. Ik vind het leuk dat hij het leuk vindt. Daar word ik al blij van. Als hij nu zit van, doe het wel weer. Maar als hij denkt van, ik vind het echt een vette rol om weer te doen. En ik kan in dat zijde, of in ieder geval heb ik het idee de tijd voor nemen om er zo'n serie van te maken. En als je nu naar de kwaliteit kijkt, in ieder geval van de Mandalorian. Van de Mandalorian denk ik, best wel wat geld tegenaan gooit. Dat dit iets is wat die gasten van Game of Thrones gaan doen. Want dan word ik echt heel verdrietig. Maar goed. Is dat toch met Netflix? Ja, ik snap er geen zak meer van. Er gingen eerst allemaal berichten rond. Ze zitten nu bij Netflix. Ja, hoe is dat gegaan dan? Want ze zouden eerst ze gekocht. Ja, maar zouden ze eerst gekocht zijn door Disney om Star Wars dingen te gaan doen. Ja. En toen een paar maanden later, staan onder contact bij Disney of bij Netflix en ze gaan dan echt maar Netflix dingen doen. Ja. Dus, what's the deal? Misschien heeft Disney wel gezegd van, we willen het niet nog kutter maken voor iedereen. Dus Netflix hier, jullie zijn wel gewend aan trash. Ja, dat zal wel. Maar in ieder geval, dat was ik dacht het laatste nieuws is, zij doen... Netflix, Oké. Okay. Nieuwe trailer van Star Wars. De film. Episode 9. Your journey. Yes, it's in. Ja, ik moet zeggen dat ik... niet zoveel kan schelen. Van de eerste trailer was mijn enthousiasme wel weer iets... Ik had er wel op zich wel weer zin in. Die teaser? Dat ze heel hard wegrent voor shit en dan schip. Dat in ieder geval, laat ik het zo zeggen, het heeft me dusdanig gerustgesteld van volgens mij gaat het niet kutter worden dan The Last Jedi. Ja. En ik heb bij deze ben ik nou niet gelijk heel erg enthousiast of zo. Ik vind het een beetje... Ja... Het is een beetje een nietszeggende trailer wat mij betreft. En ik vind het een beetje flauw dat ze dan die Dark Ray shit, dat ze dat er dan in gooien. Ja, dat is gewoon ik denk, had een dat, image. Had het gewoon in haar hoofd. Had het gewoon niet gedaan. Nee. Ja, maar nu denkt iedereen dat ze dark wordt. Dat is vet. Ja, maar het probleem is dat je er gewoon doorheen prikt. Ja, maar dan wordt er weer speculatie. En dan heb je weer meer buzz op internet. Dus dan wordt je veel meer hoger geweten. Ja, dat zal allemaal best. Mensen komen toch wel. Dus why?
Ze hoeven deze film echt gewoon niet meer te marketen. Maar goed, dat is hij. Ik snap het wel. Je hebt ook gelijk, maar ja. Maar? Ik denk, ik doe het gewoon niet. Maar. Je wil er wel heen? Ja, tuurlijk. Ja, ik heb op zich wel vertrouwen in J.J. Abrams dat hij er nog wat van maakt. Wat voor mij in ieder geval wel weer het Star Wars gevoel, wat ik toch bij episode 7 toch wel had. Ondanks het feit dat ik toen zoiets had van, oké, ik hoop dat het beter wordt. Mm-hmm. Dat gaat het niet meer worden. Maar die hoop heb ik ook wel lang opgegeven. Ja. Denk je dat J.J. Abrams, de regisseur, dingen van Rian Johnson, de regisseur van episode 8, een soort van weg gaat gooien? Ik dingen denk die hij niet dat tof ze vindt? Echt, nou ja, daar lijkt het wel op. Want het is natuurlijk het hele thema van The Last Jedi en wat die van het paard gevallen Rian Johnson. Zeg maar zijn thema, wat hij over wilde brengen, van Let the Past Die. Weet je wel, van oké, ik maak nu één gewoon hele grote kutfilm, zodat ze straks niet anders kunnen dan een andere kant op gaan met Star Wars. Ja. Ik denk dat dat gewoon, dat ze dat over boord hebben geflikkerd. Het begint gewoon met dat Rey wakker wordt. Maar die boodschap hebben ze echt niet meegenomen, want ik bedoel, de Emperor zit erin, weet je wel. Dus ja, het is gewoon rehash, nostalgia shit. En ik heb dat is misschien goedkoop, maar ik heb dat liever dan wat we met The Last Jedi hebben gekregen. Ja, dat is wel een goed statement van, nee, the past is het echt wel. Fucking Emperor. Ja, Emperor shit. Dus denk je dat het meer, dus dat heeft heel veel vergelijking met Return of the Jedi. Net zoals ik mag toch hopen van niet dat ze inderdaad... Ze poelen gewoon een 6. Ja, ja dat zou ik echt heel kut vinden. Want dat is precies het grootste kritiekpunt van episode Force 7. Awakens is gewoon is dat het 4. Gewoon episode 4 is, ja. Inderdaad. En als J.J. Abrams nu terugkomt en hij maakt weer dezelfde fout, dat zou ik echt heel stom vinden. Maar het zit er dik in. Ik denk dat mensen dan denken, nee, prima. Ja. Gewoon zoveel nostalgie erin. Dat ze dan denken, oh ja. Kom weer een Death Star. Dan is het echt verloren. Want dan is het 7... Hadden ze, ja, dat was 4. Oké, dat is baseline voor nieuwe shit. Vergeet de prequels. Rian Johnson scheidt gewoon overal overheen. En denkt J.J. Abrams van, kut, we zijn nu slechter af dan waar we mee begonnen zijn. Ja. Dus ik moet wel nog een keer benchmarken van, hier, nu. Met meer, iets meer erin. Ja, het blijft gewoon heel erg. Want 6... gaat Luke ook toch een soort van bijna naar de dark side? Ja, in 6 is het inderdaad, hij gaat bijna naar de dark side. En, ja, maar dan eigenlijk wordt aan het einde Darth Vader doet dan dat nobele ding door de Emperor naar beneden te flikkeren, toch? Dat is toch de hele arc? Het is inderdaad, de arc is inderdaad dat hij moet, zeg maar, als hij... Hij moet zich laten voeden door haat, zeg maar. En uiteindelijk lijkt het alsof hij dat doet, omdat hij zijn vader helemaal kapotramt. Ja, precies. En dan houdt hij op. En dan inderdaad weigert hij alsnog naar de dark side te keren. Dan krijg je bliksem. Ja, dan zeggen de Emperor zo van, ja, maak hem nu echt af. Ja. En dan zegt dat weer, smart. En dan in de remaster. En dan zie je... Ja, oké. En dan heb ik dat goed. Want ik dacht heel even van, is dat nou... Ja, dat klopt. Dus Darth Vader gaat eigenlijk naar de lichte kant in plaats van Luke Skywalker naar de donkere kant gaat. Ja. Dat is een beetje de... Ja, precies. Okay. Dus dit weer. Dus hopelijk zit er een scène in dat de Emperor een vette spin-to-win move doet. Ja. Als dat erin zit, dat J.J. Abrams niet 6 jat, maar dat hij 3 jat. Nou, maar ik wou dan serieus gaan zeggen, het lijkt me best wel leuk als ze gewoon ook nog wat dingen uit de prequel trilogy terughalen. Als ze dan toch dingen gaan rehashen en terughalen, lijkt het wel leuk om toch ook nog een beetje een brug te slaan met wat daarvoor kwam. Want ik heb nu echt wel heel erg het idee dat ze dat compleet zijn vergeten en niks daarvan hebben gebruikt. Ja, niet dat allemaal zo goed was of zo, maar het lijkt me gewoon leuk. Ja. Om daar wat van te zien. Als ze bijvoorbeeld een Force Ghost met Hayden Christensen of zo. En jij een hekel heeft aan zand. Ja. I hate sand. En die probeert de hele tijd van die kinderen om te leggen, maar dat lukt niet. Nou, wat is nog meer? Lady on the Tramp trailer kwam opeens langs. Ja. Ook Disney Plus. Disney Plus. Was het dan streaming? Ja.
Straight to DVD. Ja, straight to Disney Plus. Ja. Oké. Okay, ja, dit wordt een beetje de beven. Ik vond Lady in the Tramp vroeger echt niks. Maar dat was volgens mij net te laat in mijn... Oh, ja, ik heb het ook. Ik ben wel opgegroeid met Lady in the Tramp. Precies, net iets te laat dan. Ja, ik had het ook nooit zo. Het zag er wel... Nee, het zag er niet goed uit trouwens. Nee, ik vond het ook een beetje gaar eruit. Het zag er half uit tussen... Oh, ik vind het leuk dat jullie echt honden hebben gebruikt naar... Oh, dit is een CG-model. En op het laatst dacht ik... Wow, dit moet nog afgemaakt worden. Ja, ze praten wel gewoon met meer gezichtsuitdrukking, denk ik, dan in The Lion King. Ja. Want honden hebben nou eenmaal meer expressieve gezichten. Ja. Gewoon een wenkbrauw, dat is net Emilia Clarke als ze praat. Dus daar kunnen ze nog best wel wat mee doen. Maar ja, het Lady in the Tramp origineel. Ja. Het is niet echt. Het is, ik had op zich niet zo heel erg veel tegen op het principe van die live action remakes. Omdat ik zoiets had van ja... Je kan ze gewoon skippen. Maar inmiddels is hun strategie, in ieder geval van Disney, dusdanig daarop gebaseerd. Dat je, bedoel, je krijgt 4 of 5 van die remakes in een jaar. Dat ik me er wel een beetje aan begin te storen. Het is wel heel inspiratieloos. Ja, ik vind wel, kijk, als het nou gewoon op Disney Plus uitkomt. Gewoon van, hey, leuk dat je Disney Plus hebt. Hier is een nog een film. Maar daar ga ik niet mijn abonnement voor aanhouden, zeg maar. Nee, als we alleen maar dat soort shit krijgen. Ja, maar dan voelt het minder... Je bedoelt, dan voelt het minder cheap... dan dat je echt een bioscoopticket zou moeten betalen. Ja, precies. Nu denk ik, oké, ik heb een abonnement... en er komt nog een nieuwe film bij die ik dan kan kijken. Taart, dus dan voelt het ook letterlijk als een straight-to-DVD-flick. Ja. Ja, maar dat vind ik dan wel oké. Okay. Weet je niet waar ze aan toe zijn. Mulan komt nog wel in de bios. Misschien is dat de enige live-action Disney Mulan. Die ik zou willen zien. Ja, die zit op zich Kleine Zeemeermin komt er ook aan, volgens mij. Dat was maar een jaar later. Was er niet iets over? Met een donker meisje? Ja, daar was volgens mij wel iets over, ja. Sorry. Laat maar niet zeggen. De Blacks. Want ze hebben ook nog een reeks, net zoals Maleficent. Oh ja, Maleficent 2. Tim denkt, fuck it. Ik voelde me al aankomen. Whatever, die film met Angelina Jolie. Hebben ze nu zeg ook. Zeg maar, Henk, hoe heet het? Geen idee. Oké. Nee, ik kan niet zeggen. Het is niet eens de goede letters. Je begint toch niet met een B? Dyslectisch film. Hebben ze nu ook een Cruella film. Dus dan doen ze een soort van het verhaal uit de kant van de bad guy powerful female. Even voor de goede orde. Maleficent is niet van Disney, toch? Of wel? Oeh, is dat zo? Ja, dat weet ik niet. Heel veel, jongen. Want dat is volgens mij een originele film. Dat is niet gebaseerd. Volgens mij is dat wel een Disney ding. Het is wel een Disney productie, toch? Maleficent, Mistress of Evil. Het zou kunnen, want ze gebruiken natuurlijk... Ja, het is wel Disney, ja. Ik wou zeggen, ze gebruiken natuurlijk elke keer sprookjes... en die hebben ze dan gewoon een soort van gelicensed van... Oké, niet van mij. Maar Maleficent is niet gebaseerd op een bestaande tekenfilm. Of nee, het is geen live-action remake van. Nee, het is gewoon precies. Echt een los... Dit was origineel op dat gebied. Ze hebben een soort van... Toen hadden ze zo'n streak en ze hebben ook 2. Maar dan zit er wel Sneeuwwitje in. Een soort van... Ja, zij is gewoon de kwaadaardige heks met een narcistisch probleem. Sneeuwwitje zit erin. Volgens mij ook. Doe jij niet Snow White en de Huntsman of zo? Nee, hierin heb je ook dat spinnenwiel en dat soort dingen. Snow White en de Huntsman is volgens mij geen Disney. Mag dat zomaar? Of is Snow White inmiddels in de public domain of zo? Dat Snow White en de Huntsman. Dit is niet van Disney inderdaad. Tenminste, er staat geen Disney logootje op. Universal. Is dat dan de Gebroeders Grimm Snow White? Ja, ik heb hem niet gezien. Maar volgens mij is dat iets donkerder inderdaad. Ik vond hem wel aardig hoor. Heb jij hem gezien? Ja. De eerste. Er zijn 2 van toch? Of niet? Ja. Dit is ook... Is die uit 2012? Is dat zo lang geleden? Ja, volgens mij wel. Dat was best wel een coole film. Wie speelt daar de boze heks dan ook? Angelina Jolie? Of is weet je? Die ook in Thor Ragnarok speelt? Ik weet niet. Ik zie en Charlize Theron. Oh ja, die speelt dan... dat is best wel oké. Ian McShane zit er ook in. Maar, echt wel leuk. Echt en een heel interessante manier van... We hebben effecten,
Maar elke keer hebben we één keer dat effect gebruikt. En die gebruiken we nooit meer in de film. Terwijl je denkt, dit moet echt een keer terugkomen. Want hier hebben ze vast vet veel geld aan uitgegeven. Ja. Nee, dit komt nooit meer terug in de film. Is, even terug te komen op Maleficent. Is die... Speelt Angelina Jolie de boze heks in alle verschillende sprookjes dan? Nee. Ik weet niet meer waar die over ging. Ik heb Want het spinnenwiel is van Doornroosje. En de zeven dwergen is van Sneeuwwitje. Dus wat, het gaat gooi ze alles mij bij elkaar of zo. Want ik heb geen idee. Nee, er is dan nog een erger kwaad volgens mij. Zij is dan wel eigenlijk evil. En dan wordt ze in deel 1 wordt ze dan weer beter of zo. Ik heb geen flauw idee. Maar in ieder geval, er komt nu ook een Cruella met Emma Stone. Oh ja, boeiend. En Cruella is natuurlijk van de 101 Dalmatiërs. Ja. Ziet eruit alsof ze in Rusland het hebben opgenomen. Nou, ze hebben een foto. Met een vet duurt erbij. Ik zie nog net geen gasten in trainingspakken. Nee. Het is nog net geen dashcam footage. Maar dan is ze nog jong, dus dan bouwt ze haar imperium op zeker. Waarschijnlijk. Dat zou goed kunnen. Heeft ze nog maar 3 honden. Kijk, had jij verder nog nieuwtjes? Of, Alleen dat Black Panther 6 mei in 2020 uitkomt. Ja. Yay, Black Panther 2. Everybody is so excited. Goed, we gaan er vast heen, want dat moet. Maar... Ja. Ik kan nog niet zeggen dat ik er zin in heb. Het boeit mij nu echt evenveel als dat Sander het een jaar geleden boeide. Dat is echt niet veel. Marvel. Ja. Sorry, Henk. Oh, het enige wat ik nog zou kunnen hebben is dat Spider-Man uit de MCU stapt. Of zo, door Sony, bla bla, license Ja, maar dingen. Juist door... Ik weet niet precies wie nou de slechterik is in dit gebied. Maar volgens mij was Sony zat aan de moreel goede kant. Ja. Want die had best wel een naaideal. Dat ja, zoals, de split was heel ongunstig voor hun. En als ze hem door wilden laten Disney gaan... wilde meer. Ja, dat was het. En toen hebben zij gezegd, joh, dit kunnen we niet betalen. En nu hebben ze gezegd, oh, zij trekken nu Spider-Man uit de MCU. Ja, kijk wat ze doen. Disney, fucking Disney. Ja, fucking ja dat is echt pure manipulatie van het debat inderdaad. Want daar wordt heel erg op ingespeeld. Ja, eigenlijk is het inderdaad gewoon het verhaal dat zij het gewoon niet kunnen leiden. Wij kregen gewoon niet eerst van, oh ja, fucking Sony, verraders, whatever. Ja. En toen zag ik, nee, maar wacht even, als we even gaan kijken wat de deal was, want er komt steeds meer informatie over uit. Dan is het dus, oké, Sony doet eigenlijk een move die ze... Dus het is catch 22 voor hun. Als ze verliezen, typisch veel geld. Maar dan komt er alsnog geld binnen omdat Spider-Man. Of ze kappen er helemaal mee en dan zijn ze de bad guy... En dat soort shit. Dus ik... Nou, dat is kloten. Want dan... Spider-Man is nu super getraumatiseerd. Want Uncle Ben moet nog een keer dood. Ja, goed. Het is uiteindelijk is het... Everybody loses, volgens mij. Want uiteindelijk is Disney... Disney heeft erop gegokt... dat ze dus meer geld los konden peuteren. Maar nu zijn ze dus kwijt. Dan kunnen ze helemaal geen geld meer verdienen met Spider-Man. Ik vind het wel kut voor Tom Holland, trouwens. Ja. Die zat er wel lekker in. Nou, eerlijk zeggen, ik vind het niet echt. Zoals je nu die hele phase 4 ziet met zoveel nieuwe titels en zo. Ja, heb je nou echt nog nodig dat je nog weer teruggaat naar Spider-Man? Ik denk echt, ja. Want we hadden het hier de vorige keer over, toch? Dat volgens mij het nu bergafwaarts aan het gaan is. Mm-hmm. Ja. Ik denk dat dit wel... Het is begonnen. Ja, nee, ik denk dat het een voorteken is van... Ik had gedacht dat hier veel meer shit over zou komen. Over dat Spider-Man weg is uit de MCU. Mm. En het viel me nog mee, de reacties. Nou ja, ik denk dat heel veel mensen zo van dachten... Iedereen heeft een soort van de mentale... soort van... grens van, oké, Endgame was echt... Dat was de MCU. Ja. Done. En nu komt er gewoon allemaal... Random. Ja, nu random komt er allemaal losse shit. Ja, nu komt een soort van confetti uit de lucht vallen... wat een beetje te maken heeft met... Nou ja, niemand heeft meer een idee. Ook omdat zeg maar de established personages zijn allemaal weg. Dus niemand heeft meer een idee van waar het naartoe gaat. Ja. Dat is denk ik een beetje... Welk centrum komt er nu? Want Doctor Strange heeft te weinig tijd gehad voor die shit. Black Panther ook. Ja. Het is allemaal losse dingen worden. Ja, en behalve dus, daarom denk ik dat ze misschien ook Black Panther 2 nu gaan. Zo van, dat komt volgend jaar. Zo van, dan heb je weer toch wel weer wat meer houvast. Ja, want blijkbaar Phase 4 vonden jullie toch een beetje te veel los zand. Dat is het ding. Deze zat niet in die timeline die we de vorige keer hebben besproken. Oké. En er waren ook maar 2 films volgens mij van volgend jaar en dan meer series of zo. Dat je wel... Yeah. Uiteindelijk 4 titels had, maar je had eigenlijk maar 2 films, terwijl ze daar elke keer 3 uitbrengen. Ja. Nou, ik zat de marketing technisch Black Widow volgens mij. Black Widow? Ja, misschien hadden ze erop gegokt dat die deal met Sony wel goed zou gaan. En dan zouden ze nog een Spider-Man titel hebben aangekondigd. Maar dat gaat natuurlijk nu niet door.
Dus hebben ze Black Panther aangekondigd. Zou dat niet kunnen? Nou, dat zou kunnen. Die komt 1 mei uit. Ik moet wel zeggen, als ik dat eventjes voor me zie... 1 mei? Ja, dan hebben ze Black Panther. Ja. Ja, dat is volgend jaar volgens mij. Maar als ik dat even voorstel, als dat in deze tijdlijn nog een keer een Spider-Man zat en een Black Panther, dan vond ik het al veel meer een Marvel-tijdlijn, eerlijk gezegd. Ja. Oh, sorry, 2022 natuurlijk. 2020, ja, nu je het zo zegt. Dat is wel heel snel. Dat is heel snel. 2022. Was er nog footage over van de eerste Black Panther? Dat was wel ja, nee, het is pas over de 3 jaar. Dus in ieder geval aan het einde van de... Ja, er komt, ja, de Phase 4 komt er nog een keer... Ja, er komt nog een Black Panther. Oké. Okay. Ja. Ik kondig dat een jaar van tevoren aan. Ja. Nee, maar dat doen ze altijd, toch? Die, ja, weet ik. Ja, oké. Okay. Ik had geen filmnieuws, volgens mij. Nee. Oké. Okay. Heb je nog iets? Oh, Joker had je het over? Ja, Joker is volgens mij nu net 1 of 2 dagen uit in Amerika. Oh, okay. En reviews zijn erg goed. Dat vond ik wel opvallend. Of ik was erg benieuwd. Sommige critici zeggen zelfs Oscar waardig. Ja. Maar critici, dus... Ja, maar goed, als ik de consensus is volgens mij dat die oké, dat in ieder geval bovengemiddeld goed is voor een superhero film. Okay. Nou ja, zo zag de trailer, dus zo zag de trailer er ook uit. Het voelt nu als een super villain film, dus dat is de goede kant daarvan. Het is gewoon iemand psychologisch drama. Is het? Ja, ik denk dat het ook lang genoeg is om nu te denken, oh nee, Heath Ledger mag alleen maar... De Joker spelen. Ja, gewoon, ik vind op zich wel dat dit... ja, dat is ook zo'n ding altijd. Op dat vlak vind ik dit wel oké. Omdat het, zeg maar, het is niet Batman en de Joker. Dus dan heb je al gelijk... Trek je het een beetje los van de iconische rol van Heath Ledger. En ik ben er echt heel erg benieuwd naar door de trailers. En nee, dit is ook een goed teken. Dus ik ben... Ik denk dat hij flipt omdat zijn moeder vermoord wordt. Calling it. Dus, zou kunnen. Dus dat doet me heel erg denken aan de Joaquin Phoenix film. Brokeback Mountain. You were never really here. Oh. Dat is Heath Ledger trouwens. Is het check. Ze gaan Gladiator. Lijkt zo op elkaar. Oké. Ja. Dat was toch die documentaire You Were Never Really... Zo van Mock Terry. Nee? Nee, dat gaat over een gast die met een hamer mensen kapot slaat. Om kinderen te redden. Oké. Okay. Daar doet me wel aan denken. Want dan heeft hij ook een moeder die... hulpbehoevend is. Bijna precies. Ik zat echt van, wacht even. Ja, dat zit daar ook in. En hij heeft dan natuurlijk een probleem. Hij speelt al iemand met PTSD. Dat soort shit. Die alleen maar dat soort werk kan doen. Want hij kan niet echt integreren met de maatschappij. En hier heb je iemand die heel erg naïef is opgegroeid natuurlijk. Alles moet vrolijk en zo. En dan komt hij eigenlijk tegen nadat zijn moeder misschien overlijdt of vermoord wordt. Dat hij een soort van in een zenuwinzinking krijgt en dan echt alles niet serieus neemt. Dus een soort van clown world-achtig principe. Van alles is toch maar een grapje, boeien. Ja, maar het lijkt er wel uit. Zo'n nihilistisch uitgangspunt, denk ik dan. Ja, ik weet het niet. Dat vind ik ook wel goed aan de marketing van deze film. Oh, sorry. Ja. Dat zou juist wel cool zijn als zijn moeder niet vermoord wordt, maar gewoon overlijdt. Zo van. Heeft ja, dat is in principe al genoeg. Ja. Want ik denk dat hetgene wat hem over de rand pusht. Is het feit dat hij zeg maar niet in de maatschappij zijn plek kan vinden. En als hij zijn moeder niet meer heeft om op terug te vallen, ja, kan hij daar niet meer naartoe vluchten. En of hij nou vermoord wordt of overlijdt, dat maakt in principe dan niet uit. Ja. Maar dat is natuurlijk pure speculatie. Die documentaire heet I'm Still Here. Vandaar dat een beetje. Okay. Van Casey Affleck. Serieus? Casey Affleck maakt die documentaires? Documents Joaquin Phoenix transition from the acting world to a career as a aspiring rapper. Oh, oké. Okay. Volgens mij was het een soort van... Oh ja, laten we net doen. Documentary. Oh, ja, volgens mij sorry. Wel. Staat er niet bij. Maar het is wel een comedy drama music. Maar volgens mij deed hij toen net alsof hij dan stopte met acteren. En dan ja, dat kan wel kloppen. Daarom, leek een beetje op. Oké. Okay. Had wel even over gehad, Irishman. Een beperkte release. Dus waarschijnlijk niet in Nederland in de bioscopen. Tenminste, volgens nog is er niks aangekondigd. Ah, oké. Okay. En dan komt hij gewoon op Netflix uit. Ja, het is natuurlijk een Netflix film, maar hij heeft eerst een theatrical release die dus beperkt is. En dan draait hij iets van een maand of zo aan de bioscopen. En dan knalt hij. En dan komt hij op Netflix. Okay. Ja, oké. Okay. Oké, dan moeten wij een maand wachten. Nou, dan kunnen we wel leiden. Dan kunnen we ook wel leiden. Maar ik wil gewoon graag zien. Ik wil deze film echt graag op een groot scherm zien, namelijk. Ik heb wel een beamer. Ja. Niet zelden, Henk. En hij is 3,5 uur lang. Vond ik ook wel... dat is wel echt een epos van het kaliber Godfather 2, wat dat betreft. Ik
Ja, ik vind deze films niet per se super boeiend. Dit soort films. Dus. Maar ik ben wel benieuwd. Ik wil wel gaan kijken. Goeie film. Ja, goede film. Dus. Nee, gewoon dat is te makkelijk. Maar oude crime dingen vind ik gewoon. Ja. Maar je vindt The Godfather. Veel te aardig, Henk. Ik kan daar niet in meeleven. Nee, precies. Ik vind nou, als in Goodfellas vind ik dan weer wel leuk. Nee, maar hij volgt dan de politieagent, hè? Oh ja, dat is waar. Ja, precies. Ik zou dan juist... Oh, doe eens meer seriemoorden. Ja, doe eens. Ja, dat was El Camino. El Camino, ja. Jij hebt nog steeds Breaking Bad niet gezien, natuurlijk. Komt op Netflix, niet op AMC. Hm. Dat is raar. Oh ja, nee, dat is waar, ja. Dat is echt een Netflix original, hè? Ja, Better Call Saul is ook een Netflix ding. Nee, wacht even. Nee, dat is wel ook een AMC. Ja. Ja, net ook, ja, maar... Misschien is die deal wel fucking chill. Omdat AMC geen zin had om El Camino te maken. En Netflix zei, hey, ja, kom hier. Ook onze shit. Dus wij, ja, Netflix wij vinden maakt alles, dat wel. Weet je, ja. Alsjeblieft, alsjeblieft toe. Kom hier, niet naar Disney gaan. Dat soort shit. Dus. Heb je er zin in? Ik vond Jesse Pinkman na een tijdje niet zo'n... Ik vond het niet het leukste personage. Nee, maar ik ben op zich wel heel benieuwd. Vince Gilligan is ja, gewoon iemand... Ja, stylistisch is het, wordt het wel echt gewoon cool. Ja, ik heb hem nog nooit iets zien maken wat ik niet tof vond eigenlijk. Dus ik hoop dat dit geen uitzondering op de regel wordt. Is het niet een beetje weer van... Trek je nou weer dit Cinematic Universe Breaking Bad? Ja, maar nu is het wel interessant. Want je gaat in Better Call Saul ga je eigenlijk terug in de tijd. Wat ze echt fucking goed doen. Ja, ik wou het zeggen. En dat is... nu is het eigenlijk, ik weet niet, misschien een aantal jaar verder. Want die knakker is ook ouder geworden, Aaron Paul. Dus dan kan je altijd kijken van... Ja, de aging. Volgens mij is de synopsis is inderdaad dat hij is natuurlijk ontsnapt aan het einde van Breaking Bad. Ja, in El Camino, denk ik dan. Ja, dat maar hij... ik weet niet meer welke auto. Hij is voortvluchtig. En dat is volgens mij het enige wat we weten. Dus in die trailer zie je... Heb je de trailer gezien of niet? Ja, ja, gewoon zie alleen die, dat... die Skinny Pete vertellen. Ja, is Badger nou overleden in Breaking Bad of niet? God... Echt een hele goede vraag. Dus ja, dat heb ik voor mij de hele tijd. Oké, dan heb je alleen Skinny Pete is er, maar hij heeft ook nog een andere vriend, Badger. Ja. Waar is die dan? Misschien... Volgens mij is Badger niet dood, want Badger en Skinny Pete, we zitten in, volgens mij was het ook de ene laatste of de laatste aflevering. Ja, die zijn met die lasertjes bij die rijke lui. Oh, weet ja, je ja, om te zeggen dat het snipers zijn. Ja, ja. En volgens mij was dat de laatste keer dat je ze zag. Dus volgens mij leeft Badger nog gewoon. Oké. Okay. Maar ik. Kan het fout hebben, want het is voor mij denk ik wel vijf jaar of langer geleden. Call it now opent met een trailer in de woestijn. Zit er wat in? Zit wat in. Ja, dat het dan gewoon begint en dat hij dan daarmee wegrijdt of zo. Ik vraag me af of er ook nog crossovers of iets dergelijks in zitten met of verwijzingen naar de dingen die in Better Call Saul gaan gebeuren. Of dat ze daar misschien ook nog time jumps maken of zo. Ja, misschien zien we die ene knakker wel terug die... die ervoor heeft gezorgd dat die knakker alleen maar op die bel kan drukken. Hoe heet hij ook alweer? Oh, die knakker die ook in Far Cry de bad guy speelt. Nacho. Ja, misschien komt hij wel. Want hij zit dan misschien nog in de cel of zo. Ja, ik vraag me, het zou mij ook niks verbazen als Nacho tegen die tijd overleden is al. Want dat gaan we natuurlijk nog zien in Better Call Saul. Ja, misschien is hij net vrij uit de gevangenis. Want dat kan ook. Pakt voor shit, toch? In Better Call Saul. Zit hij in de cel? Opgepakt? Ja, Nacho zit toch in de cel en dan zeggen ze zo van, ik weet wat over... Ik moet echt, zit even opnieuw kijken volgens mij. Dat is echt, dat zegt me helemaal niks. Ga het gewoon ook kijken, Henk. Het is gewoon dan hoef je niet de hele tijd zo naar de camera te kijken. Dan zeggen ze van, ja. Het is gewoon niet zo boeiend. Hij houdt echt niet van goede dingen. Hè? Ik vind het echt heel jammer. Omdat ik vind echt Better Call Saul echt oprecht beter dan Breaking Bad. Ja. Maar het heeft het is lang niet zo groot als Breaking Bad. Ja. Ik hoop op zich ook wel dat deze film daar wat voor gaat doen. Dat Game of Thrones is nu afgelopen. Er is weer wat ruimte op de markt, denk ik. Ja. En dat deze film wat weer wat aandacht trekt van... Oké, er is ook nog een serie die loopt... van de makers van Breaking Bad... dat het misschien toch iets groter publiek krijgt. Ik hoop het. Ze verdienen het. Ja, dat sowieso. Oké. Okay. Dus draag je steentje bij en kijk het, Henk. Dat is wrap it up is met een B, Henk. Dat is trapje. Oké. Okay.
Fuck the police, kom ik zeker. Voor de mensen die in het bos lopen, dit was iets meer dan over twee uur. Kan je al sterren zien? Nou, dit was onze vierde aflevering alweer van onze lange podcast. En we hebben natuurlijk onze Jurassic Park aflevering. Als je die nog niet gekeken hebt, kan je gewoon na deze aflevering onze Jurassic Park special opstarten. Waarin die we duurt met... echt niet zo lang, hè? Nee, waarin we met Melvin en Richard 2,5 uur over Jurassic Park en heel veel andere dingen praten. Ons kan je vinden op Instagram, Facebook, iTunes, Spotify, YouTube. Deezer. Niet Deezer. Niet op Deezer. Oh, ja, niet op Deezer. Ja. En via je favoriete podcast app. Bijvoorbeeld Podcast Addict. Erg fijn. Overcast. We hebben een prijsvraag. Oh ja, daar vergis ik me mee. Overcast. Dankjewel voor het kijken, luisteren. Nog even een keer de prijsvraag. En vergeet zeggen. Inderdaad niet je favoriete ijsje op te sturen. Ja, met goede motivatie. Richard. En tot de volgende aflevering. Yo.